Ik verzoek de griffier de getuigen binnen te leiden. Goedemiddag. Er moet er toch één tussen zitten, zou je zeggen. Goedemiddag allemaal. Welkom. Ik open deze vergadering. Aan de orde is het openbaar verhoor van mevrouw Spies. Mevrouw Spies, welkom. Dank u wel. Namens onze parlementaire enquêtecommissie woningcorporaties. We onderzoeken het hele stelsel van de corporaties. Ook incidenten die daar gebeurden, opzet en werking. En zo hopen wij te ontdekken wat er allemaal gebeurt daar in dat stelsel en hoe dat kan gebeuren en wie daarvoor de verantwoordelijken zijn. En vandaag concentreren wij ons wederom op voormalige bewindspersonen. Wat dat betreft zijn we dan bij u beland, mevrouw Spies. In ieder geval bent u de laatste minister die in die periode actief was dat wij ons mandaat hebben gekregen van de Kamer. Dus we kijken naar de verantwoordelijkheid van de regering. Dat loopt dan in dit geval via u. En in dat verband, mevrouw Spies, bent u opgeroepen als getuige. Het verhoor vindt plaats onder ede. U koos ervoor om de eed af te leggen. Dat klopt. Dat u de gehele waarheid en niets dan de waarheid zult zeggen. Als u even zou willen gaan staan. En mij nadoet. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Zo waarlijk helpen mij God Almachtig. Dank u wel. U staat onder ede, mevrouw Spies. Neemt u plaats. Dank u wel. De microfoon staat aan. Die kan ook aanblijven. We gaan snel beginnen. Er zijn meerdere leden van de commissie die graag vragen aan u stellen. Mevrouw Spies, u was aangetreden als minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties op 16-11-2011. Daarna bent u zo'n 11 maanden minister, waarvan wel 7 maanden demissionair. Klopt. En u volgt de tussentijds vertrekkende minister Donner op. En tijdens het overdracht praat hij u bij op 3 onderwerpen, is uit ons onderzoek gebleken. En een van die onderwerpen is in ieder geval het dossier Vestia. En dat is de corporatie die op dat moment in zeer grote financiële problemen verkeert. En vooral als gevolg van een zeer grote portefeuille aan derivaten. En ja, u bent de minister die dan een oplossing moet zoeken voor dat probleem. Onze commissie heeft vragen over die aanpak van dat derivatenprobleem van Vestia. Vanaf natuurlijk dat u zelf aantrad. Maar daarnaast hebben we ook nog wel wat vragen over het beleid, de politieke hoofdstroom. Ik ga graag naar collega Bashir. Mevrouw Spies, wanneer wist u eigenlijk dat u minister Donner zou opvolgen? Begin december. Begin december? Dus dat was ongeveer 2 weken voor het aantreden van u? Ja, precies de datum daarvan weet ik niet meer. Ik heb een week voor 16 december ook nog met de minister-president gesproken, zoals dat gebruikelijk is. Ja. Maar het verzoek en de overweging en de afweging is begin december gemaakt. Ja. En voordat u minister werd, heeft u toen ook ambtelijk gesproken met het departement waar u minister zou worden? Nee, ambtelijk zeker niet. Nee. Dus u bent ook bijvoorbeeld over de problemen van Vestia niet ambtelijk vooraf geïnformeerd voordat u minister werd? Absoluut niet. Ik ben op 16 december na mijn beëdiging door de heer Donner voor het eerst over Vestia geïnformeerd. Ja. U bent op 16 december aangetreden als minister. U hebt die dag ook een gesprek gehad met voormalige minister Donner. Wat heeft u toen besproken met hem?
Uw voorzitter had het bij de introductie helemaal bij het rechte eind. Na de beëdiging, na de kennismaking met de ambtelijke top en na de eerste contacten met de media, trek je je dan terug met je voorganger op de ministerskamer. En daar zijn drie onderwerpen aan de orde geweest. Curaçao, de AIVD en een groot vraagstuk in de volkshuisvesting en dat was Vestia. Ja. En wat vertelde minister Donner u? Dat het hem zeer speet dat hij mij met een heel groot en veelomvattend vraagstuk moest confronteren. Dat er een woningbouwcorporatie was met de naam Vestia, die in hele grote financiële problemen verkeerde. En dat hij verwachtte dat ik daar heel veel van mijn tijd en aandacht in zou moeten gaan investeren. En dit was volledig onverwacht voor u? Dat was op dat moment voor het eerst dat ik op de hoogte raakte van de problemen die bij Vestia aan de orde waren. En u was verrast? Jazeker. Ja. Ja. Had u het niet liever vooraf willen weten, voordat u bij het kruisje had getekend? De afweging om minister te worden, die maak je rationeel en voor een deel emotioneel. Je doet dat met een inschatting van wat de portefeuille in positieve en negatieve zin voor jou in petto kan hebben. En op het moment dat het zover is, heb je te nemen zoals het komt. Dus het antwoord is nee? Het antwoord is dat ik geconfronteerd met Vestia daarna beste eer en geweten mee aan de slag ben gegaan. Ja. Minister Donner heeft tot dan toe gewerkt aan het geven van een aanwijzing. Op het moment dat hij de aanwijzing wil geven en Vestia onder verscherpt toezicht wil plaatsen, wordt hij geconfronteerd met clausules die feitelijk zijn bevoegdheden buitenspel zetten. Wat was uw eerste reactie toen u hiervan in kennis werd gesteld? Nou, die reactie die zal een hele hoop dimensies hebben gehad, maar verbazing, verwondering en boosheid zijn in ieder geval emoties die dan bij je bovenkomen. Op het moment dat je geïnformeerd wordt over het dossier en over een corporatie die in deze omvang puur speculatief en totaal niet met het oog op de volkshuisvesting aan het handelen is geweest. En je wordt ook nog eens geconfronteerd met de feiten dat er derivaten zijn die zulke giftige clausules bevatten dat die de facto het wettelijk toezicht onmogelijk maken, dan word je daar buitengewoon chagrijnig van. Ja. En moet je tegelijkertijd wel heel goed jezelf bewust zijn van alle risico's die die clausules dus met zich mee brachten. En met de beperkte mogelijkheden die je dan nog resten, proberen toch zo goed mogelijk te gaan handelen. Ja. Ik maak even een punt van orde. Ik moet helaas even inbreken als voorzitter. Er is iets onvoorziens gebeurd, mevrouw Spies. En we moeten even de eedaflegging opnieuw doen, want u stak de linkerhand omhoog. Ik ben erop gewezen dat dat dan helaas niet geldig is. Dus we moeten hem helaas even opnieuw doen. Ja, het spijt me zeer, maar we moeten ons wel keurig aan de regeltjes houden. Nee, dat hoeft niet. We gaan dadelijk gewoon vervolgen, is mijn pragmatische voorstel. We doen alleen even de eed tussendoor. U heeft gekozen om de eed af te leggen, dat u de gehele waarheid en niets dan de waarheid zult zeggen. Als u even wil gaan staan en de vingers van de rechterhand wil opheffen. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Nu staat u onder eed. Mevrouw Spies, hartelijk dank. Gaat u zitten? Excuses, maar we moeten het even goed doen. Ik was het mij er niet van bewust. Meneer Bashir, u vervolgt. Ik ook niet, voor alle duidelijkheid, maar ik heb het even rechtgezet. Ja, we waren bij de giftige clausules in de derivatencontracten gebleven. U was minister geworden op 16 december. Vervolgens heeft u ook wekelijks een ministerraad. Wat heeft u daar ingebracht over Vestia? Ik heb op de eerste ministerraad, waar ik dus als minister aanwezig was op 23 december, de collega's geïnformeerd over de omvang van het vraagstuk, de ingewikkeldheden die de aanpak van dat vraagstuk met zich meebracht en de manier waarop we daarover de Kamer zouden informeren. Ja, en de ernst van de situatie, die was meteen voor iedereen duidelijk? Ik kon goed merken dat het woord Vestia in de ministerraad niet voor het eerst viel.
Ik heb geprobeerd de volle omvang van het probleem, wat dus ook in die week in de volle omvang bekend was geraakt, te schetsen. En ook het feit hoe ongemakkelijk het was dat je eigenlijk met je handen op je rug gebonden als toezichthouder en verantwoordelijke voor het stelsel toch moest gaan proberen te sturen. En daar een lijn uitgezet waarvan ik dacht dat die op dat moment de meest wijze was. Ja. En ik heb daar ook het mandaat gekregen om in die lijn te gaan handelen. Ja. Je had het ook over het informeren van de Tweede Kamer, hè, van met de collega's dat u dat besproken had. Wat hebben uw collega's aan u geadviseerd om de Tweede Kamer wel te informeren of niet? De conclusie was dat we besloten hebben om de Kamer vertrouwelijk te informeren. En dat heb ik diezelfde avond geprobeerd met de meeste woordvoerders persoonlijk telefonisch te doen. En op 27 december is er ook een brief vertrouwelijk aan de Kamer bij de griffie ter inzage gelegd. Ja. En u hebt alle woordvoerders van de Tweede Kamer persoonlijk gebeld? Die heb ik allemaal gebeld. Ik heb ze niet allemaal op dat moment ook aan de lijn gekregen. Het was 23 december. De Kamer was net met kerstreces. Het was aan de vooravond van het kerstdiner van het kabinet. Maar voor zover ik ze niet persoonlijk gesproken had, heb ik dat in die dagen daarna alsnog gedaan. Ja. Want uw voorganger die heeft besloten om de Tweede Kamer niet te informeren. U besluit de Kamer wel te informeren. Vanwaar die andere taxatie? Nou, mijn voorganger had besloten de Kamer te informeren in de vorm van de aanwijzing die hij van plan was te geven. Die nooit kwam? Die niet kon komen, ja. Omdat ten tijde ongeveer van mijn aantreden bekend werd welke clausules er in die derivatencontracten zaten. En die clausules maakten het de facto onmogelijk om een aanwijzing te geven. Want dat was dan een ingreep in het toezicht wat in die derivatencontracten als een event geduid zou worden. Waardoor ze ogenblikkelijk opeisbaar werden en de problemen bij Vestia alleen maar groter zouden kunnen worden. Ja. Maar in feite was de situatie dus niet zoveel veranderd. Eerst was er geen aanwijzing. Toen u kwam was er nog steeds geen aanwijzing. Uw voorganger besluit om de Kamer niet te informeren. U wel? Nee, mijn voorganger wilde de Kamer via die aanwijzing informeren. Alleen bij mijn aantreden werd duidelijk dat die aanwijzing niet gegeven kon worden. En dus moest ik vanuit het gegeven dat die aanwijzing niet gegeven kon worden zoeken naar een andere manier om de Kamer in ieder geval te informeren over de omvang van het vraagstuk en ook de financiële risico's die dat voor de staat met zich mee zou kunnen brengen. Ja. De route van de aanwijzing was afgesloten. Dat is de normale manier waarop in dit soort situaties de Kamer geïnformeerd wordt. Maar die weg kon in deze situatie niet bewandeld worden, hoe ongelukkig dat ook was. Mevrouw Spies, u zei net dat u de woordvoerders zelf hebt gebeld. Ja. Heeft u ook later nog afzonderlijke Kamerleden telefonisch bijgepraat over de problemen bij Vestia? Ik heb ze toen persoonlijk gebeld en vertrouwelijk geïnformeerd. Daarna zijn er in mijn herinnering nauwelijks nog individuele contacten met woordvoerders over deze specifieke situatie geweest. Want toen hebben we het via het reguliere kanaal van het informeren van de Vaste Kamercommissie gedaan. Namelijk middels de vertrouwelijke brief en later ook nog met een vertrouwelijk debat. Ja, u zei daarna zijn nauwelijks gesprekken gevoerd. Volgens mij, ik kan me ze zo niet herinneren. Ja. Bijvoorbeeld ook niet met individuele fracties in de Kamer. Ik noem maar bijvoorbeeld de VVD-fractie, de woordvoerder van de VVD-fractie. Mevrouw De Boer was toen de woordvoerder namens de VVD-fractie. En ik heb haar niet persoonlijk, anders dan anderen, in telefonische gesprekken nog nader geïnformeerd. Nee. Oké. Er wordt gekozen voor een gezamenlijke aanpak van de problematiek met de minister van Financiën. Was dat nou uw keuze om financiën erbij te betrekken? Er werd niet gekozen voor een gezamenlijke aanpak van de problematiek in samenwerking met het ministerie van Financiën. Ik heb op 23 december een aanpak aan het kabinet voorgesteld en het kabinet is daarmee akkoord gegaan.
Vervolgens heb ik in januari een stuurgroep in het leven geroepen, waarin ik alle verschillende kwaliteiten en capaciteiten en deskundigheden heb samengebracht. Daar is ook de agent van financiën voor uitgenodigd, ja. Net als de Nederlandse Bank daar wel eens in adviserende zin in is opgetreden. Maar dat was niet een combinatie van BZK en financiën. Dat was een stuurgroep die onder mijn verantwoordelijkheid dit dossier aan ging pakken. Dus u zegt dat u zelf een aanpak hebt voorgelegd aan de ministerraad. En vervolgens is de ministerraad daarmee akkoord gegaan. Dat klopt. Dus dat was uw aanpak. Dat was mijn aanpak. Ja, ja. U zegt, we hebben toen de Nederlandse Bank, maar ook de agent van Financiën erbij betrokken. De inhoud van de problematiek was natuurlijk ook een financiële inhoud. Bijvoorbeeld derivaten, ingewikkelde derivaten. En daarom werd ook de agent van Financiën erbij gehaald. Maar waarom pas in januari en niet eerder? Ik heb dat pas, die interdepartementale werkgroep, stuurgroep, taskforce, hoe dat je maar wilt noemen, ben ik in januari mee aan de slag gegaan. Eerder zijn er wel degelijk, maar dat heb ik ook uit de dossiers overgedragen gekregen, met heel veel verschillende personen binnen de Rijksdienst en daarbuiten contacten geweest om hen ook gericht te vragen om hun expertise en hun licht te laten schijnen over dit vraagstuk. Ja, maar uiteindelijk wordt de agent pas in januari betrokken bij de werkgroep die dan door u wordt ingesteld? Ik heb begrepen dat er eerder contacten zijn geweest met medewerkers. Ik heb de naam van de heer Van den Berg wel eens gehoord. De naam van de heer Wilders is verschillende keren gevallen. Maar ook een extern bureau wat heel veel financiële expertise heeft. En ook de heer Boot, toen volgens mij zelfs nog commissaris bij het WSW, is gevraagd om vanwege de specifieke deskundigheid die hij had, ja, mee te kijken en te adviseren in een problematiek die uniek was in zijn aard en omvang voor de volkshuisvesting in Nederland. Ja, maar dan nog steeds de vraag, hè, van waarom, omdat het toch een financiële vraagstuk is met ingewikkelde derivaten, dan zou je zeggen van ja, ligt bij de voor de hand dat ook meteen dan financiën op een formele manier bij betrokken wordt. Maar het gebeurt pas in januari, vijf maanden nadat de problemen bekend worden. Ja, mijn beleving van de feiten is een andere. Namelijk dat er sinds het bekend raken van het feit dat er bij Vestia september problemen waren, heel veel inspanningen zijn verricht om de onderste steen boven te krijgen. Vestia was buitengewoon onwillig om informatie te delen en volledig inzage te geven in het dossier. Zelfs het inzage geven in de contracten zelf is pas in de loop van december gebeurd. Gedurende die maanden is er op tal van manieren geprobeerd ook met mensen binnen de kleine kring buiten BZK contact te hebben om hun expertise daarin ook te gebruiken en tot zijn recht te laten komen. En daar ben ik in januari gewoon mee doorgegaan. Ja. Maar toen in de vorm van die interdepartementale werkgroep waar verschillende mensen in hebben gefunctioneerd. En wie had eigenlijk de facto de regie over het werkgroep? Dat was ik. Was u zelf, niet financiën, omdat zij toch meer kennis hadden van financiën en ook mensen van financiën erbij zaten. Ik begrijp niet zo goed waar uw vraag vandaan komt, maar ik ben degene die de werkgroep heeft ingesteld. Ja. En ik ben degene ook aan wie de werkgroep rapporteerde. We doen aan waarheidsvinding, dus we willen gewoon weten van dus, hoe het gegaan is. De feiten zijn dat ik de groep heb ingesteld, dat de groep aan mij rapporteerde en dat ik besloot op adviezen van die groep. Ja, zeker. Er is een lijn ingezet door minister Donner toen de problemen bekend werden. Heeft u eigenlijk die lijn gevolgd of heeft u daarvan afgeweken? Kunt u dat ook aan ons vertellen? Ik heb die lijn gevolgd in die zin dat hij ervoor heeft gezorgd dat in ieder geval alle relevante informatie die bekend moest worden voordat je aan een aanpak kon beginnen, boven tafel is gekomen. Dat de aanpak zoals hij die voorstond, namelijk het geven van een aanwijzing, mij een liefding waard geweest zou zijn als ik die aanpak ook had kunnen volgen.
Maar dat vanwege de juridische risico's die aan die aanpak zaten, we daar vanaf moesten zien. En die keuze, die heb ik uiteindelijk gemaakt, omdat contracten op de dag van mijn aantreden het departement bereikten. En het advies van de landsadvocaat in de eerste dagen na mijn aantreden beschikbaar kwam. En daar was geen woord Spaans bij. Ja. Dat was heel duidelijk dat het geven van een aanwijzing tot het onmiddellijk inroepen van een aantal events zou leiden. Dus die aanpak die konden we op dat moment niet volgen, omdat de risico's niet alleen voor Vestia, maar ook voor de Nederlandse staat en voor de beide gemeenten Rotterdam en Den Haag dan veel groter zouden zijn. Ja. Kunt u dan ook nog heel kort aan ons vertellen van wat uiteindelijk het verschil was tussen uw aanpak en uw voorganger? Nou, ik kon vanwege de juridische risico's het geven van een aanwijzing zou op basis van de contracten, zoals die door Vestia waren afgesloten met heel veel verschillende financiële instellingen, als een event geduid worden. Dat was de onomstotelijke conclusie van bijvoorbeeld de landsadvocaat. Een event wilden we voorkomen omdat dan die contracten ogenblikkelijk opeisbaar zouden worden. Dat tot een acuut liquiditeitsvraagstuk bij Vestia geleid zou hebben. Er dus een bijstorting had plaats moeten vinden in de vorm van misschien wel vele miljarden. Feitelijke zaken erbij was. Mijn vraag was meer gericht op uw aanpak. Want u zegt minister Donner wilde een aanwijzing geven. Dat is er niet gekomen in verband met de clausules in de derivaten. Dan is de vraag, wat heeft u dan gedaan? Ik heb mijzelf eerst vergewist van de omvang van het vraagstuk en van de risico's die welke aanpak dan ook zou kunnen hebben. Toen heb ik in de eerste week na mijn aantreden mijn adviseurs een aanpak geprobeerd uit te stippelen van we gaan een paar dingen doen. We gaan proberen dit vraagstuk binnen het financiële solidariteitssysteem van de volkshuisvesting op te lossen. Dus via datgene wat er via het Centraal Fonds en WSW mogelijk is. Dus binnen de financiële solidariteit gaan we dit oplossen. Dat betekent ook dat we dat allemaal moeten doen op een manier waarop het lijkt dat Vestia in de lead bleef. Omdat bij iedere vorm van change of control die events opgeroepen, geactiveerd hadden kunnen worden. Ik kan daar zo direct nog wel iets meer over zeggen. En ik heb ook gezegd van dat gaan we dus met elkaar doen. Dus met alle verantwoordelijken die een rol hebben in dat systeem. Dus met Centraal Fonds, met het WSW. En met BZK en de agent van Financiën, omdat we alle kennis en expertise nodig hebben die we kunnen gebruiken om dit vraagstuk op te lossen. Dat betekent ook dat niemand naar elkaar gaat zitten wijzen om zijn eigen straatje schoon te gaan zitten vegen. En dat maakte dat ik ook vrij vanaf het begin heb gezegd van de vraag hoe dit allemaal zo heeft kunnen komen, die moet beantwoord worden. Maar dat ga ik niet doen, dat gaat het WSW niet doen, dat gaat het Centraal Fonds niet doen. Daar gaan we een aparte commissie voor in het leven roepen, die onafhankelijk van onze directe betrokkenheid maar de vraag moet beantwoorden hoe dit zover heeft kunnen komen en op welke wijze het toezicht verder versterkt zou kunnen worden. Dat is de commissie Hoekstra geworden. Dank u wel, meneer Bashir. Mevrouw Spies. Voordat u minister werd, had u een prachtige baan als gedeputeerde in Zuid-Holland. Ja. Daarna nam u een minstens zo fantastische baan aan als minister. Had u nu toch liever van tevoren willen weten dat dit pijnpuntendossier daar op uw tafel gedropt zou worden? Van Vestia? Ik heb een hele ingewikkelde, maar ook een hele prachtige tijd als minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties gehad. Met alle mooie dingen, maar ook met alle hele ingewikkelde dossiers die daarbij hoorden. En als ik daar achteraf op terugkijk, dan had ik het niet willen missen. Duidelijk. Wat zijn ook precies voor u de overwegingen geweest toen u zelf eenmaal minister was, om dan toch de Tweede Kamer te informeren, al is het dan vertrouwelijk? Wat waren uw eigen overwegingen om dat te doen? In de eerste plaats
voel je jezelf natuurlijk vanwege ook de risico's die er voor de staat, de financiële risico's die er voor de staat waren, bij het eventueel verder dalen van de rente, het eventueel verder moeten bijstorten in die liquiditeitsvraagstukken waar Vestia mee geconfronteerd kon worden. Want die rente die daalde de eerste week na mijn aantreden ook nog, is lelijk. Dus dat risico van margin calls was dag in dag uit aanwezig. Dus dat financiële risico voor de staat vond ik dat dat iets was wat ik met de Kamer moest delen. Ik heb dat ook in de ministerraad besproken. Daar was ook de ervaring, bijvoorbeeld rondom de financiële crisis van de banken, dat zelfs in tijden van politiek, dat de klippen nog wel eens een keer hoog kunnen gaan, maar dat er ook vertrouwelijk informatie bij de Kamer gedeeld kon worden die ook echt vertrouwelijk bleef. Dus dat was voor mij wel een handvat. En ik moest kiezen uit twee kwaden, niet informeren of vertrouwelijk informeren. Want in het openbaar informeren, dat kon niet, naar mijn stellige overtuiging. Mm-hmm. En toen heb ik gekozen voor de minst slechte variant, namelijk het vertrouwelijk informeren van de Kamer. Ja, het vertrouwelijk informeren, dat is ook informeren van de Tweede Kamer. Ja. Duidelijk. Dat is toch wel, u zegt de financiële belang voor de staat, et cetera. Wist u dat de directeur-generaal van uw ministerie Wonen al eerder aan uw voorganger minister Donner had geadviseerd om ook de Kamer te informeren? Wist u dat? Nee, dat wist ik niet. U zegt net zelf het financiële belang, dus je die Kamer informeren, daar voelde ik mee toe gezet. Uw voorganger Donner die voelde zich daar helemaal niet toe gezet, want die deed het ook niet. Kunt u nog iets zeggen over dat verschil in opvatting dan toch? In mijn beleving, en zoals ik het hem ook heb horen zeggen, was er geen verschil van opvatting, want hij had de Kamer willen informeren op het moment dat hij de aanwijzing had gegeven. Dat kon niet doorgaan. Tegelijkertijd was wel op dat moment duidelijk hoe groot en ingewikkeld het vraagstuk was. En dus moest ik vanuit de onmogelijkheid van het in het openbaar via de aanwijzing informeren van de Kamer een keuze maken die misschien minder optimaal was, maar gegeven de omstandigheden de enig denkbare in mijn beleving. Er zat natuurlijk wel nog wat tijd tussen het feit dat de aanwijzing niet door kon gaan vanwege die clausules en het feit dat minister Donner opstapte en het dossier nu overloopt. Er zat nog tijd tussen. En in die tussenliggende tijd heeft hij als minister besloten, ik informeer de Kamer nog steeds niet, al is het op vertrouwelijke basis. En het financiële belang voor de staat, wat u zelf net aanvoerde, was voor hem geen doorslaggevende reden. Hij zei, ik heb geen oplossing, dus dan ga ik ook niet informeren. Nou, maar u had die oplossing toch ook nog niet? Als ik het heel feitelijk probeer terug te halen, dan zat er ongeveer 3 uur tussen het bekend worden van de clausules en mijn aantreden. En die clausules die zijn toen ook voor advies aan de landsadvocaat voorgelegd. En de landsadvocaat heeft op die zondag, maandag 18 of 19 december mij met klem ontraden om dit in het openbaar te gaan bespreken. Dus ik weet niet op welk moment er dan nog geweest zou zijn voor de heer Donner om de Kamer op welke manier dan ook te informeren. Dat lijkt me uiteindelijk, was voor mij ook niet zo relevant. Ik werd geconfronteerd met een heel groot vraagstuk. En ik heb daar op mijn manier, naar beste eer en geweten, in proberen te handelen. Dan zei ik ook, u maakt uw eigen afwegingen. Ik ga even met u naar 21 december 2011. Dan ontbiedt u namelijk zowel de heer Staal, de directievoorzitter, als de toenmalige voorzitter van de Raad van Commissarissen van Vestia, meneer Molenaar, die ontbiedt u op het ministerie. En een uitspraak van u nadien in de media is, een pyromaan kun je niet een brand laten blussen. In het gesprek van 21 december 2011 heeft u toen rechtstreeks persoonlijk aangedrongen op het vertrek van meneer Staal bij Vestia. Ik heb niet alleen de voorzitter van de Raad van Commissarissen ontboden, maar de hele Raad van Commissarissen. Die was volgens mij op dat moment niet volledig en ook niet voltallig aanwezig. Maar degenen die aanwezig konden zijn, waren er wel. Dus er waren in mijn herinnering meer dan alleen de heer Molenaar. Maar goed, dat even als detail. Was de heer Staal daar niet bij? De heer Staal was daar ook bij, jazeker. Maar de Raad van Commissarissen was groter uitgenodigd dan alleen de waarnemend voorzitter, de heer Molenaar. Ik heb in dat gesprek niet aangedrongen in mijn herinnering op het vertrek van de heer Staal.
Ik heb wel aangegeven dat er, en zo staat het volgens mij ook in de brief aan de Kamer op 27 december, dat er een andere governance structuur bij Vestia zo snel mogelijk gerealiseerd moest worden. En die hield in dat er minimaal 2 andere bestuursleden naast de heer Staal benoemd moesten worden. Dat kon ook, omdat in de statuten en in het directiestatuut van Vestia ruimte was voor een driehoofdige raad van bestuur, die was alleen de facto nooit ingevuld. Juist. Heeft u toen ook bij die gelegenheid aangedrongen op vertrek van de Raad van Commissarissen? Ik heb aangegeven dat ook de Raad van Commissarissen, naar mijn overtuiging, vlot vernieuwd moest worden. Aangevuld en vernieuwd. En inhoudelijk, welke maatregelen eiste u op dat ogenblik van Vestia? Dat zij volledig medewerking zouden geven aan alles wat wij noodzakelijk vonden voor het oplossen van het vraagstuk. Die hebben ze in dat gesprek, althans bij monden van de heer Molenaar, ook uitgesproken. Korte tijd later verdwijnt Staal inderdaad uit beeld. Bij de commissarissen beweegt het inlander. De heren Wevers, dat was de financieel directeur, en meneer De Vries, de treasurer, die met die derivaten flink aan de slag ging. Die twee personen bleven nog behoorlijk wat maanden bij Vestia. Was dat niet het besef op uw niveau van een doorpak dat deze mensen ook aan dat vuur zaten mee te blazen? Er waren heel veel mensen die een aantal mensen bij Vestia die gruwelijk verkeerde dingen hebben gedaan, naar mijn stellige overtuiging. De heer Staal was daarvoor verantwoordelijk. En ik vond dus dat het in de eerste plaats prioriteit 1 was het uitbreiden van de Raad van Bestuur. Dat ik ook graag zag dat de heer Staal vertrok. Daar zal ook geen verbazing wekken. Alleen ook daarvoor gold, en dat hebben we bij de Raad van Commissarissen heel indringend neergelegd, dat niet als een change of control volgens de clausules in de derivaten gezien moest kunnen worden. Dus er moest een constructie gevonden worden waarin de Raad van Commissarissen en de heer Staal in goed overleg besloten tot het uit elkaar gaan en het beëindigen van het dienstverband van de heer Staal bij Vestia. Wat wij ook zien in het onderzoek, mevrouw Spies, is dat Staal die gaat weg op 30 januari 2012. En op 25 januari 2012 heeft u zelf een gesprek met de heer Molenaar, voorzitter Raad van Commissarissen, en de keizer, die als advocaat van corporatie Vestia meegaat met Molenaar. Dat gesprek van 25 januari, is dat een gesprek waarbij u aandrong op het vertrek van Staal? Ja. Ja? Ja. Dat is gewoon rechtstreeks, u zei de beste man moet zijn koffers pakken. Ja, ik geloof dat ik zelfs ook daar het woord pyromaan heb gebruikt. En dat ook in de richting van de Raad van Commissarissen heb ik herhaald. Dat ook zij vervangen moesten worden. Is er toen, voor zover u weet, door u of uw ambtenaren met Molenaar nog overlegd over voorwaarden voor het vertrek van Staal? Bijvoorbeeld een bruto ontslaguitkering of iets dergelijks? Er is in ieder geval aangegeven dat het geen pas zou geven als daar nog iets van een gouden handdruk of wat in die richting benoemd kon worden aan te pas zou moeten komen. Dat wij ons dat niet voor konden stellen, gegeven de financiële problemen waar Vestia in verkeerde. Wat zei Molenaar erop, de voorzitter van de commissie? Die reageerde daar niet op. Ik ga nog even met u, als we het over Erik Staal hebben, naar die pensioenvoorziening. Staal die vertrekt 30 januari. En dan vangt hij een bruto uitkering van Vestia. Dat wordt in netto bedragen gestort binnen 40 minuten, hebben we gezien. Een bruto uitkering van 3,5 miljoen euro. En die bestaat voor 3,2 miljoen grofweg aanvullend pensioen. En nog 1 jaar salaris zit erbij in van 358.000 euro. Wanneer werd u zelf op de hoogte gebracht van het feit dat Staal 3,5 miljoen toch meekreeg? Kort voor het in het Financieel Dagblad of in het NRC, een van die twee, gepubliceerd werd. Vestia zat toen natuurlijk in heel zwaar financieel weer. Heeft hij nog ergens als minister aangedrongen op matiging van dat
verhaal of dat bedrag wat hij nog meer zou krijgen? Nou, volgens mij was toen de zaak al gedaan binnen Vestia. Op het moment dat ik erover geïnformeerd raakte. Vestia heeft onszelf niet actief geïnformeerd. Dat neem ik ze kwalijk. Gegeven de gesprekken die we daarvoor hebben gehad. Of dat deze afspraak voor de rechter houdbaar is, zal moeten blijken in de diverse procedures die daarvoor bij de rechter lopen op dit moment. Dat ik de uitkering volkomen ongepast vond en vind, heb ik toen ook geen misverstand over laten bestaan. Was u zelf verrast door die overeenkomst tussen Staal en die commissarissen over dat verhaal? Ja. Even kijken, in het verhoor met de heer Staal is ook gebleken dat de uitkering van die 3,5 miljoen aanvullend pensioen, inclusief een jaarsalaris, die bovenop zijn bestaande pensioenpot kwam, waar allemaal premies in waren gestort. Dat was de schatting ook nog eens een paar miljoen. Wist u daarvan? Was mij niets van bekend. Denkt u dat u dat had moeten weten? Ik kan mij nauwelijks voorstellen dat je als minister van alle individuele rechtspositionele afspraken tussen raden van commissarissen en raden van bestuur op de hoogte moet zijn. Deze situatie en andere zijn er natuurlijk wel aanleiding voor geweest dat de wetgever generiek heeft besloten in te grijpen. EDES, de Belangenvereniging van de Corporaties, heeft besloten een code daarvoor overeen te komen. En inmiddels hebben we de wet normering topinkomens op basis waarvan dit soort afspraken naar de toekomst toe niet meer gemaakt kunnen worden. Het laat onverlet dat er rechtens ook recht gedaan zal moeten worden aan bepaalde oude rechtspositionele afspraken. In onze zoektocht naar feiten en waarheid is dus, daar is het voortgekomen dat pensioenverhaal van die 3,5 miljoen, inclusief in jaarsalaris, bovenop al eerder gespaard pensioengeld van de heer Staal kwam. We zien 8 maart 2012 zien we een debat tussen Kamer en uzelf, ook over die kwestie van Staal en Vestia. Dan gaat het ook over die afkoopsom, of hoe je het noemen wil. Maar wat daar dan niet uit blijkt, is dat 3,2 miljoen pensioenverhaal bovenop zijn pensioen komt wat hij al had. Kun je een verklaring vergeven dat toen niet aan de Kamer is gemeld? Dat hij dus in werkelijkheid al veel eerder grote pensioenbedragen opzij had gezet met Vestia? Kan daar hooguit een inschatting van maken, laat ik het zo zeggen. Ik ben zeer benieuwd. En dat is dat Vestia er wellicht niet alle belang bij had om transparant te zijn over de afspraken die ze met de heer Staal heeft gemaakt. En dus ook heel veel moeite had, en dat is eigenlijk een doorgaande lijn, om alle feiten helder en transparant op tafel te leggen. Bang voor wellicht nog meer commotie over die bedragen? Dat zou ik mij heel goed voor kunnen stellen. En die commotie zou ook terecht geweest zijn. Duidelijk. Ik kijk even naar meneer Bashir, aanvullen op dit punt. Ja, wanneer wist u eigenlijk, mevrouw Spies, dat de heer Staal nog bovenop de 3,5 miljoen, wat net genoemd werd, ook nog een pensioenvoorziening had opgebouwd van een paar miljoen? Dat heb ik op basis van de openbare verhoren die u als commissie heeft afgenomen gehoord. Ja, dat is nooit ter sprake geweest in die laatste weken, voordat de heer Staal wegging. Is, zoals ik ook al aangaf, wij waren verrast door het feit dat deze afspraken door de Raad van Commissarissen met de heer Staal zijn gemaakt. Want er zijn ook Kamervragen gesteld over de 3,5 miljoen van vertrek van de heer Staal. En daarin schrijft u ook niet dat er nog bovenop de 3,5 miljoen ook nog een ander pensioenpotje was. Heeft u toen ook nog bij Vestia geïnformeerd of er nog meer geld was? We hebben al deze Kamervragen die in die afgelopen periode, in ieder geval tot en met het afsluiten van een overeenkomst met de banken medio juni, zijn alle Kamervragen steeds in overleg met Vestia beantwoord. Dank u wel. Goed. Mevrouw Spies, dan gaan we inderdaad nu even naar de taskforce en de stuurgroep Vestia. Op een gegeven moment is omvang en samenstelling van die gigantische derivatenportefeuille, die zijn bekend.
Onder andere bureau Cardano had daar aan gewerkt. Erik Staal was weg. Onze commissie ziet dat ik daarna pas de echte aanpak van het probleem volledig van de grond kan komen. En dat dat ook begint, startpunt, met het neutraliseren van die toezichtbelemmerende clausules eigenlijk. Is het een correcte waarneming van onze commissie? Begon daar inderdaad de start van de grote aanpak mee? Ik denk dat die kon beginnen op het moment dat de heren Tielen en Erens bij Vestia hun opwachting maakten. En dat is volgens mij op of rond 1 februari het geval geweest. Nog even los van het feit dat er toen in de personele bezetting bij Vestia het een en ander aan voorwerk was gedaan. Juist. Daarna komt er contact met banken, de derivatenbanken, waar Vestia al die contracten mee had. Hoe verliep dat contact nou met die banken? Over die clausules bedoel ik dan eigenlijk. Dat is in eerste plaats natuurlijk door de toen nog twee leden van de Raad van Bestuur van Vestia zijn die contacten gelegd. Om te kijken of dat men in ieder geval af wilde zien van de giftige clausules. Of dat men de events buiten werking wilde stellen. Of dat men af wilde zien van een periode van margin calls. Om in ieder geval stabiliteit. Hè. De patiënt was in kritieke toestand, maar je wilt dan graag stabiliseren om op basis daarvan maatregelen te kunnen gaan nemen. Nou, daar waren volgens de heren Erens en Tielen de banken zeker niet toe bereid. Toen is ook vanuit de taskforce nog een keer contact geweest met 3 of 4 banken. En ik kan me nog herinneren dat de heer Wilders op een gegeven moment zei van, toen ik de 4e bank met alle fluwelen handschoentjes aan sprak, toen zeiden ze, als je nou niet gauw ophoudt met vragen of suggesties doen, dan verklaren wij dit gesprek ook tot een event. En toen is dat zeiden de banken? Dat heb ik mij laten vertellen. En dat zeiden ze tegen hem, tegen de financiële agent, meneer Erik Wilders? Ja. Die gedetacheerd was bij u om... Precies. En uw persoonlijke betrokkenheid? Bij dit verhaal van met die banken overleggen over die clausules? Was u daar nog persoonlijk bij betrokken? Ik was daar persoonlijk niet bij betrokken. Anders dan dat ik daar dagelijks en soms om de dag over geïnformeerd werd. Een van de betrokken derivatenbanken die veel contracten had met Vestia, dat was ABN AMRO. Heeft u toen wel gesproken met de baas van ABN AMRO, meneer Zalm, Gerrit Zalm? Die heb ik, als ik het uit mijn hoofd goed zeg, 2 keer aan de telefoon gehad. Kun je ongeveer zeggen wanneer? Volgens mij was de eerste keer ergens in april en de tweede keer kan ik me nog iets beter herinneren. Dat was vlak na de start van de onderhandelingen met de banken. Dat was in het Pinksterweekend van 2012. Ergens iets in mei april dus. Is dat? Ja, in mei. En wie nam dan het initiatief voor zo'n contact? De heer Zalm. En wat wilde hij van u? Nou, de tweede keer wilde hij mij in ieder geval deelgenoot maken dat hij not amused was. Vanwege het vestigen van hypotheek door het WSW op het totale bezit van Vestia. Dat was ook de bedoeling, dat hij niet not amused was. En daar bleven wij, dat was een soort frustratieplaatje. Dan praat je natuurlijk over en weer iets over de inzet. En hij gaf mij daarop te verstaan dat dat voor ABN AMRO en mogelijk ook andere banken in Nederland aanleiding zou zijn om ook aan andere corporaties dan Vestia geen krediet meer te verstrekken. Dus ja, dat is dan een beetje spierballentaal en armpje drukken. Zoals dat in een onderhandeling waar het om grote bedragen gaat, ongetwijfeld wel eens vaker het geval zal zijn. Want dat spierballentaal, dat was dus het tweede telefoontje rond Pinksteren? Ja. En dat de eerste telefoontje in april, wat was dat voor iets? Nou, dat was in mijn herinnering meer iets van het delen van verbazing en verwondering. Ik had ook niet de indruk dat alle banken, in totaal waren het er 11, die bij Vestia betrokken waren, van elkaars portefeuilles op de hoogte waren. Dus dat ook bij de banken er nog wel wat onaangename verrassingen waren over de omvang van de speculatieve portefeuille die Vestia op een gegeven moment in bezit had. En ik kan me ook wel herinneren dat ik in dat gesprek, maar ook later nog wel een keer in een gesprek met de heer Knot, mijn verbazing uitsprak over het feit dat dit soort financiële producten
door de financiële instellingen als hele normale producten kennelijk werden beschouwd. Financiële producten die het wettelijk toezicht de facto onmogelijk maken. Was meneer Zalm daar ook over verbaasd dan? Nou, die zag dat anders. Ja, want? Hoe? Nou ja, die vond dat je van partijen als corporaties de zorgplicht van de bank op een andere manier moet invullen dan wanneer je met particulieren bijvoorbeeld te maken hebt. En die vond dit soort producten met dit soort clausules niet zo vreemd als ik ze vond. Ging u daar dan zelf als minister nog op in? Als u meneer Zalm u belt van... Ik weet niet hoe dat gaat. Is dat mevrouw Spies of beste Liesbeth? We kennen elkaar al iets langer, dus het is wel Gerrit en Liesbeth. Ja. Maar het was wel een wisseling van standpunten waarin we niet ogenblikkelijk nader tot elkaar kwamen. En nou ja, mijn verbazing en verwondering is uiteindelijk ook omgezet in een verbod medio 2012 op het nog mogen gebruiken van derivaten met dit soort clausules. En na dat Pinkstertelefoontje was Zalm passé of heeft hij hem daarna nog eens... Toen hebben we heeft hij in ieder geval geen initiatief meer genomen tot vervolgtelefoontjes. En toen hebben we via een standstill een aantal weken heel stevig onderhandeld. En dat heeft uiteindelijk op 18 juni uit mijn hoofd tot een overeenstemming geleid. En daar deed ABN AMRO ook aan mee? Ja. Het scenario, er waren natuurlijk verschillende scenario's om tot een oplossing te komen van het Vestia-probleem, van het derivatenprobleem. En die hebben allemaal, zei het dan kort, blijkt uit ons onderzoek, de revue gepasseerd in die taskforce. En uiteindelijk wordt er dan toch besloten om te gaan voor het afkopen van alle contracten, voor zover de banken dan die eraan meewerkten. Dat was bijna de volledige portefeuille. Viel er nog echt wel iets te kiezen? Waren er nog alternatieve scenario's? In theorie zijn er altijd alternatieven. Het faillissement van Vestia is altijd een alternatief geweest wat mee is gelopen in die maanden waarin we daarover hebben gesproken. We hebben natuurlijk ook steeds gesproken over van wat kan Vestia zelf hebben. En kun je daar omheen een afkoopsom bepalen? En uiteindelijk ook bij de narrato-verdeling, als ik het zo mag zeggen, van die afkoopsom van toen 2 miljard, is er een sprake geweest van ja, welk deel komt voor last en rekening van Vestia en voor welk deel komt er een saneringsheffing van het Centraal Fonds, waardoor de andere corporaties ook mee moeten gaan betalen. Maar als je op dat hoge niveau intensief met elkaar overlegt over een oplossing, zo'n faillissement van Vestia, was dat wel een serieuze optie? Had dat gewoon uiteindelijk ook echt gekund? Wij hebben uiteindelijk steeds geconcludeerd dat dat niet moest. En had het gekund? Zeker. Maar dat had betekend dat in ieder geval ook de staat en de gemeenten Den Haag en Rotterdam in het kader van hun achtervangpositie behoorlijk bij hadden moeten gaan storten naar alle waarschijnlijkheid. En zo'n soort conclusie dat je dus dan liever geen faillissement laat optreden, was dan meneer Erik Wilders van Financiën daar een stuwende kracht in? Of? Dat was één van de krachten, maar dat was ook de conclusie van het WSW en dat was ook de conclusie van het Centraal Fonds en dat was uiteindelijk ook mijn conclusie. Oké, dat is het faillissement en wat we wel eens vaker hebben gehoord de afgelopen weken is ook het uitzitten van de rit. Je hebt die 400 derivatencontracten met die tientallen miljarden onderliggend volume. Had dat, naar uw mening, was dat een serieuze optie? Ik vond dat in ieder geval geen serieuze optie, want dan had je nog 40, 50 jaar die risicovolle, niet stabiele patiënt gehad. Bij iedere schommeling in de rente of verdere rentedaling had er een mogelijk liquiditeitsvraagstuk bij Vestia zich voor kunnen doen, waardoor er bijstortingen hadden plaats moeten vinden die bij 1% rentedaling misschien ook wel weer 2 of 2,5 miljard hadden kunnen bedragen. Bovendien was dan ook de vraag geweest, had het WSW dat kunnen blijven borgen, was dan ook de
de AAA-status die het WSW nog steeds heeft gehandhaafd gebleven, of had het WSW zoveel moeten borgen dat ook die status in gevaar was gekomen met alle negatieve consequenties van dien voor alle andere corporaties die dan ook tegen een hogere rente leningen daar hadden moeten laten borgen. Dus daar zat een heel groot risico. Ik vond het niet verantwoord om met een zo grote speculatieve portefeuille die ook niks met de volkshuisvesting te maken heeft, nog zoveel jaren een ongewisse toekomst tegemoet te gaan. Deelde iedereen in de taskforce die opvatting? Ja. En de keuze voor het uiteindelijke scenario van het afkopen van die hele handel, wie was daar nou de grote driver dan? U zei iedereen danste daar wel omheen, maar gaf u daar zelf dan bijvoorbeeld de opdracht toe om daar naartoe te gaan? Ja, u zult ook wel eens met uw adviseurs om tafel hebben gezeten en dan groeien met elkaar toe naar een bepaalde conclusie. En er is in die periode van onderhandelen met de banken geen conclusie getrokken dan nadat ik daar ook mijn instemming mee heb gegeven. Dus ik ben daar zeer intensief bij betrokken geweest en verantwoordelijk voor en uiteindelijk dus ook de knoop doorgehakt. Ja, financiën wilden in ieder geval ook aansluiten bij die optie, begrepen we. Nou, de heer Wilders wilde aansluiten bij die optie en ik heb de ministerraad ook geïnformeerd over de hoofdlijnen en de voortgang in de onderhandelingen. En in de ministerraad heb ik ook steeds het groene licht gekregen om daar op deze manier mee door te gaan. Ook van collega De Jager van Financiën? Van de hele ministerraad. Die andere scenario's die vielen uiteindelijk vrij snel af, begrijpen we? Of is dat... Is dat een goed beeld? Nou, dat faillissementscenario, dat is tot aan medio mei wel iedere keer meegelopen. Om iedere keer, ja, je wilt constant hoor en wederhoor plegen. Je wilt ook steeds advocaat van de duivel zijn. En voor jezelf de worst en de best case scenario constant naast elkaar hebben. Dus we hebben dat faillissementscenario misschien niet als heel realistisch, maar wel steeds erbij aan de orde gehad om te kunnen wegen wat het minst slechte uiteindelijk zou zijn. Uit alle stukken die we als commissie hebben bekeken, dat blijkt wel uit dat in die tijd u wel vrij nauw ook optrok met collega De Jager, minister van Financiën. Was dat op last van die ministerraad? Dat hij wel nauw met u moest optrekken of andersom? Ik weet niet waar u op doelt, want ik heb... Vanzelfsprekend de ministerraad op een gegeven moment haast wekelijks, maar zo niet tweewekelijks geïnformeerd. Maar ik heb geen levendige herinneringen aan bilaterale of iets in die richting met collega De Jager. Ze had geen bijzondere invloed op het traject? Nee. Okay. De Tweede Kamer, is die uiteindelijk in die maanden waar we nu over spreken, hè, april, mei, juni, dat die termsheet die afkomt met die banken komt, is de Tweede Kamer dan nog bij betrokken geweest bij welk scenario het zou worden? Nee. Kunt u toelichten waarom niet? Omdat de Tweede Kamer heel nadrukkelijk zelf ook had aangegeven dat men niet langer vertrouwelijk geïnformeerd wilde worden over alles rondom Vestia. Mij ook had aangegeven dat ik niet op mijn handen hoefde te blijven zitten. En dat men mij achteraf ter verantwoording zou roepen. Want op het moment dat ik de afweging maakte dat ik dingen niet in het openbaar met de Kamer kon of wilde delen, wilde de Kamer daar zelf ook niet vertrouwelijk meer over geïnformeerd worden. Volgens mij komt collega Bashir er straks nog even op terug. De afkoop van de derivaten, zeg maar de oplossing uiteindelijk, van die 2 miljard euro met die zogenaamde term sheet, afkoopcontract, dat vindt eigenlijk plaats binnen de bestaande zekerheidsstructuur van het stelsel, hè? Met het Waarborgfonds en het Centraal Fonds, saneringsheffing, en het wordt afgewenteld op andere corporaties, zeker op Vestia zelf, en dus ook op de huurders natuurlijk, niet belastingbetaler in zijn algemeenheid, maar wel huurders van corporaties. Zou dat nou op deze manier ook zo uitgepakt hebben als die alternatieve scenario's van toepassing zouden zijn geweest? Ja, dat zijn als dansen vragen die ik heel lastig te beantwoorden vind. Het is natuurlijk, ik heb steeds gezegd, dit is de minst slechte oplossing. Maar het is nog steeds een slechte oplossing vanuit het perspectief van de huurders bekeken.
Want dat zijn degenen die uiteindelijk, hoe zuur dat ook is, meer de rekening betalen dan wie anders dan ook. Hetzij in de vorm van hogere huren, hetzij in de vorm van misschien slechter onderhoud of ga zo allemaal maar door. Dit is onder alle omstandigheden niet iets waar je trots op bent. Geen enkel misverstand daarover. Maar overwegingen van volkshuisvestelijke aard, speelden die nog een rol bij de keuze voor de afkoop? We hebben in ieder geval geprobeerd een modus te vinden waarvan we dachten die is draagbaar binnen datgene wat we binnen het volkshuisvestelijke systeem hebben afgesproken. Een saneringsheffing van 700 miljoen bij de overige corporaties was heel ingewikkeld, zeker in de cumulatie van maatregelen die plaatsvond, maar was draagbaar. Vestia ging met die 1,3 miljard die zij op moesten brengen en het saneringsplan wat daaraan ten grondslag lag, want dat werd natuurlijk in die maanden parallel aan het maken van die termsheet ook gemaakt. Weliswaar een hele zware tijd tegemoet, maar er was weer perspectief op een nieuw en veel kleiner Vestia. Dus dat volkshuisvestelijke belang heeft zeker daarin ook een rol gespeeld. Uiteindelijk in de onderhandelingen met de banken speelt vestiging van hypotheekrecht door het Waarborg Fonds Sociale Woningbouw een forse rol. Dat maakt toch schudt de kussens op en er komt een overeenkomst. Het is redelijk essentieel. Kunt u beschrijven, kort voor de commissie, hoe dat vestigen van het hypotheekrecht is verlopen op al het vastgoed van Vestia door het WSW? Dat is een hele arbeidsintensieve operatie geweest, die volgens mij al vrij snel wel eens een keer ter sprake is gekomen. Maar wij hebben natuurlijk Vestia voorop vanaf 1 februari geprobeerd om in goed overleg met de banken tot een afkoopsom te komen. Dan wel het feit dat zij wellicht vrijwillig af hadden willen zien van clausules of vrijwillig af hadden willen zien van margin calls. Daar waren zij allemaal niet toe bereid. Ik denk ook dat zij in een vrij comfortabele positie zichzelf voelde, want er stond heel veel waarde in vastgoed tegenover. Zeker als je uitgaat van de vooronderstelling dat ook ze niet van elkaars bestaan in de volle omvang op de hoogte waren. Dus die hingen nogal wat achterover in mijn beleving, als ik dat zo mag zeggen. En toen zijn we natuurlijk op zoek gegaan naar een manier waarop ze wel serieus aan tafel kwamen. En ja, toen kwam dus het drukmiddel van het vestigen van hypotheek door het WSW als beste optie uit de bus. Want daarmee zou het WSW eerder dan de banken in geval van faillissement of weet ik veel wat ook als preferente schuldeiser op het toneel kunnen komen. En daarmee waren de banken de waarde die tegenover die derivaten stonden kwijt. Dus toen hebben we daar wel even WSW, Centraal Fonds, binnen die taskforce heel goed over gesproken wat daar de voors en de tegens van zouden zijn. En toen is het WSW begonnen samen met Vestia met heel veel notariële akten. Om dat ook daadwerkelijk geëffectueerd te krijgen. En ik geloof dat de laatste notariële akte door de fax rolde op het moment dat de banken zich melden voor het eerste echte overleg. En toen was het doel van dat hypotheekrecht vestigen was bereikt? Ja. Ja. Zij waren zeer boos over het feit dat ze, want dit was ongeveer de eerste mededeling die gedaan werd toen men om tafel was uitgenodigd. We hebben hypotheek gevestigd, we stoppen met het bijstorten van margin calls. En we willen een standstill voor een x aantal weken. En toen hebben de banken zich beraden. Ja, en toen meldde meneer Zalm, hoorden we net. Toen zijn er verschillende dingen geweest, waaronder dat telefoontje met de heer Zalm. Ja. Dat idee eigenlijk, het oorspronkelijke idee van we gaan hypotheekrecht vestigen, laten vestigen door het WSW, het Waarborg Fonds. Wie kwam nou oorspronkelijk met dat idee? Ja, dat kan ik me niet meer goed voor de geest halen. Je hebt van die sessies met die stuurgroep of met die taskforce of hoe dat die uiteindelijk ook heeft geheten.
waarin er ideeën worden gewisseld. En in een van die discussies is dit opgebracht. En of dat nou de heer Schaap was, of de heer Van der Molen, of de heer Wilders, dat durf ik niet meer met zekerheid te zeggen. Weet ik gewoon niet meer. Is het dit voornemen nog vooraf in het kabinet besproken, in de ministerraad? Als ik het me goed herinner, is dat wel gebeurd, ja. Goed, dan gaan we even door naar 18 juni 2012. De onderhandelaars, dus Vestia, Taskforce enerzijds, banken anderzijds, bereiken een overeenkomst. Afkoop ineens met die termsheet voor bijna 2 miljard euro. De onderhandelaars, wie waren dat nou uiteindelijk om hier toe te komen? Dat waren uiteindelijk de heren Thiele en Erens. En Van der Molen? Namens Vestia. Van der Molen was daar één op één bij. En de heer Wilders, Erik Wilders? Volgens mij zat hij in de kamer daarnaast, net als de heer Freke en de heer Schaap. Maar die waren in ieder geval allemaal in hetzelfde gebouw. Kunt u kort aangeven wie nou de leiding had bij die onderhandelingen? Die feitelijk gevoerd werden? Ze maakten natuurlijk van tevoren ook nog wel eens een keer een verschillende rolverdeling. Maar ik denk dat u, als u met de heer Thiele, Erens en Van der Molen, dan hebt u de drie belangrijkste te pakken. De krachttrekkers. Ja. Was er dan van tevoren in zo'n setting nog een speciale opdracht die u dan meegaf van die onderhandelaars, voordat ze echt weer zo'n kamer ingingen? Er werd in ieder geval heel nadrukkelijk over het mandaat gesproken, van hoe ver men kon gaan. En wat was dat mandaat? Daar werden iedere keer de vorderingen in de onderhandelingen besproken. En uiteindelijk ben ik akkoord gegaan met een resultaat zoals dat op 18 juni is gepresenteerd. We hebben hier meneer Van der Molen gehad van het Centraal Fonds. Althans, hij zat daar toen nog. En hij verklaarde voor onze commissie dat, het zijn zijn woorden, ik citeer, het casino Vestia moest binnen een korte tijdsperiode dicht. Was dat nou strekking en urgentie van de boodschap ook aan banken? Iedereen kiest daar zijn eigen woorden. Ik heb verschillende keren uitslaande brand en pyromaan gebruikt. Ik heb ook wel eens gehad over een bom die op scherp stond. De heer Van der Molen heeft het casino woord gebruikt. Dat hier sprake was van een acuut, heel groot vraagstuk, waarvan wij op alle fronten de risico's onderkenden en onschadelijk wilden maken. Dat was het gevoel van urgentie waarmee we aan tafel zaten. Ja. Die Van der Molen die zei hier ook dat van de totale kosten die dat dan met zich zou meebrengen, die termsheet, was de bedoeling 1/3 Vestia moest gedragen worden, 1/3 afwentelen op de sector, andere corporaties, en 1/3 van de banken. Was dat iets wat van u uitkwam om grosso modo tot zo'n verdeling te komen? Wij wilden in ieder geval dat ook de banken pijn hadden van het in onze ogen toch vrij roekeloos verstrekken en verkopen van dit soort producten. Dat was ook logisch een opdracht die we vanuit de Kamer hadden meegekregen. Die verhoudingen die ook kloppen die, zoals Van der Molen die hier beschreef? Ja, of dat die precies kloppen, dat durf ik niet te zeggen. Dat is, er zijn allerlei berekeningen gemaakt en die worden nog steeds wel gemaakt over wat de schade zou zijn die de banken hierop hebben geleden. Ja, die hebben allemaal een hoog gehalte van het zou zo geweest kunnen zijn dat de banken ook tussen de 500 miljoen en 1,5 miljard aan verlies hebben genomen. Of dat uiteindelijk ook feit is, dat durf ik niet met zekerheid te zeggen. Was er dan iemand anders in de directe omgeving van de taskforce die aandrong op zo'n verdeling van 1/3, 1/3, 1/3? We hebben steeds gezegd, we moeten die pijn proberen te verdelen en de banken mogen niet met de schrik vrijkomen. Uiteindelijk, u had het er zelf al eerder over, 21 mei 2012, Vestia stopt met het betalen van die zogenaamde margin calls, die bijstofverplichtingen op die derivaten. Was dat ook de datum
vanaf wanneer echte onderhandelingen starten en een boost kregen? Ik denk dat toen wel iedereen duidelijk was dat het de deur dicht ging en dat er een akkoord gesloten moest gaan worden. Onze commissie heeft vastgesteld dat de marktwaarde van die derivatenportefeuille van Vestia, die schommelt flink, is natuurlijk afhankelijk van rentestanden, ja. Allerlei factoren. En het is soms is het min 2,4 miljard en dan is het weer min 3, dan weer min 1,9. Dus dat is nogal wat waar je mee bezig bent. Had je nou dit wetende ook een financieel mandaat meegegeven aan die onderhandelende partijen? Jullie moeten binnen deze bandbreedte uitkomen, misschien wel op een specifiek bedrag? Nee, ik heb niet van tevoren aan durven, kunnen, willen geven. Het moet om en nabij de 2 miljard uitkomen. Die zijn natuurlijk allemaal gewisseld. Hè? Van het zou zus uit kunnen komen, het zou in die orde van grootte uit kunnen komen. We zijn uiteindelijk tot de conclusie gekomen dat met alle voorbereidingen van dien, hè, want het was 21 mei, zoals u zelf aangeeft, ging het voor het EGI, om het maar even zo te zeggen. Maar er was natuurlijk ook bij het WSW allerlei voorwerk gedaan. Dat was bij het Centraal Fonds. Wij moesten ook de ruimte om een saneringsheffing in deze omvang op te kunnen leggen door het Centraal Fonds vergroten. Dus dat soort voorbereidende handelingen waren ook allemaal aan de orde. Uiteindelijk komt er dan 2 miljard uit de bus. Wie bepaalde nou of dat een goed resultaat was? Uiteindelijk ik. En dat was een goed resultaat? Het minst slechte. Goed wil ik het nog steeds niet noemen. Alleen als je daar tegenover zet dat er in ieder geval weer gebouwd kon gaan worden, dat alle risico's daarmee verdwenen waren, dat je weer dat iedereen weer wist wat hem of haar te doen stond, dat je vooruit kunt, dan blijft 2 miljard een afschuwelijk groot bedrag. Vooral voor al die huurders die daar nog dagelijks de ellende van ondervinden. Maar de risico's van het niet doen en de risico's op een nog veel groter bedrag, daarvoor hebt u ook allerlei berekeningen voorgeschoteld gekregen, die wilde ik in ieder geval niet voor mijn verantwoordelijkheid nemen. Belangrijke vraag is natuurlijk, als je dan uitkomt op 2 miljard, zit daar dan inderdaad dat stuk verlies in wat die banken ook zouden moeten nemen? Zat dat erin? Dat is iets wat op hun balansen en in hun jaarrekeningen zichtbaar moet worden. Die 2 miljard is de schade voor Vestia en de overige corporaties. Maar als het uitgangspunt was, die banken moeten een stuk van de pijn pakken, weet toch eigenlijk ook zeker zijn dat dat er ook uitrolt, zou ik zeggen. Hoe is dat dan gecheckt? Nou ja, in de onderhandelingen krijg je daar natuurlijk wel een indruk van. En op basis van allerlei inschattingen die je daarvan probeert te maken, hoop je dan, verwacht je dan, durf je dan een termsheet te accepteren die op dit bedrag uitkomt? Want was dan, als je 2 miljard afkoopt, hoe verhield zich dat op dat ogenblik tot de negatieve marktwaarde van die derivatenportefeuille van Vestia? Nou, die schommelde op dat moment ook nog weer in alle hevigheid. Ik geloof dat die een dag later dat de rente weer verder zakte, maar een dag ervoor weer iets hoger was. Dus ja, ook daar zaten de schommelingen in de bandbreedte zoals u hem net ook zelf aangaf. Hij is wel eens 1,8 geweest, hij is wel eens 2,3 geweest in die 4 weken waarin de onderhandelingen op het scherpst van de snede gevoerd werden. Maar maakte dan niemand in die dagen nog een berekening, bijvoorbeeld financiën, over wie nou welk deel van zijn kiezen had gekregen? Marktwaarde op die datum versus 2 miljard afkoop? Voor wat onze inzet in de onderhandelingen betreft zeker wel, is in die taskforce en dat soort berekeningen gemaakt. Het verlies aan de kant van de banken hebben wij veel minder zicht op en kennis van. Dus die konden we met een veel minder grote nauwkeurigheid berekenen. Maar het feit dat ze verlies namen, dat was wel een gegeven voor u en de uwe. Dat heb ik inderdaad als een feit aangenomen. Ja, want we hebben hier ook bedragen gehoord van een paar honderd miljoen. Dus dat. Je zou zeggen, dat moet ergens niet zomaar uit de lucht vallen. Maar nee, die zijn dus wel gewisseld, maar die hebben een veel hoger
speculatief karakter dan dat de onze kant van de termsheet aan berekeningen opleverde. Dus ik ben wat voorzichtiger bij het formuleren van de financiële kosten voor de banken dan met de financiële kosten waar wij mee rekening moesten houden. Kunt u nog iets zeggen of als er een alternatief scenario geweest zou zijn of het totale verlies, zeker verdeling over partijen, of dat dan nog heel anders had uitgepakt? Nou ja, we hebben natuurlijk wel gesproken over de naar rato verdeling van die 2 miljard. Sterker nog, de gemeente Den Haag heeft wel aangedrongen op een andere verdeling daarvan. Minder ten laste van Vestia, meer ten laste van de andere corporaties. En daar heb ik uiteindelijk niet mee ingestemd. Dat staat even los van hun eventuele positie wanneer de achtervang in werking zou zijn getreden. Ja. Maar stel dat je inderdaad echt een ander scenario zou hebben gehad, bijvoorbeeld faillissement bijvoorbeeld, dan... Dan, dat was, daar hebt u nog niet expliciet naar gevraagd, maar ik heb in die maanden ook intensief contact gehad met de wethouders Norder en Karakoes van Den Haag en Rotterdam en ook wel met andere gemeenten waar Vestia veel bezit had, want daar waren de zorgen natuurlijk ook heel groot. Maar Den Haag en Rotterdam specifiek vanwege hun achtervangpositie. En ook met hen is dat faillissementscenario besproken en als weinig aantrekkelijk beoordeeld. Vanwege de daarmee eventueel gemoeide bedragen voor die gemeente en achtervang situatie. Ik kijk nu even naar meneer Bashir op dit punt. Mevrouw Spies, we hebben net gehad over de 1/3 kosten voor de banken. Was dat nou uw mandaat of was dat iets wat de heer Molenaar had bedacht? Dat hebben we als inzet met elkaar geformuleerd. Dus dat is wel voordat die onderhandelingen begonnen ook gedeeld. Ja, ik bedoel de heer Van der Molen. Ja, de heer Van der Molen, dat begreep ik, ja. Ik veronderstelde zomaar dat u de heer Van der Molen bedoelde. Ja, maar nogmaals, was het nou uw mandaat? U zegt van ja, we hebben het vooraf natuurlijk met elkaar besproken. Nou, als u zegt van, heb jij opdracht gegeven om tot een precieze verdeling te komen van 1/3, 1/3, 1/3? Nee. Als u zegt, heb jij gezegd dat ook de banken dit moesten voelen in hun portemonnee, dan is het antwoord ja. Ja, en waar kwam dan dat 1/3 vandaan? Dat is ook als je nadenkt over natuurlijk een verdeling die heel arbitrair is, ogenblikkelijk, helemaal waar, maar waarvan die wel vrij snel naar boven komt. Ja. Uit ons onderzoek blijkt dat de banken uiteindelijk niet voor 1/3 van de kosten zijn opgedraaid, maar aanzienlijk minder. Hoe kijkt u daarop terug? Dan zou u mij eerst uw eigen onderzoeksresultaten moeten presenteren. Want ik vind het heel lastig. Ik vond het veel lastiger om te beoordelen welke financiële verliezen de banken zouden leiden dan de kosten voor Vestia en de overige corporaties. Omdat ook voor de kosten van de banken bij mijn weten heel veel verschillende scenario's de revue zijn gepasseerd. En tot op heden volgens mij weinigen met een hele grote zekerheid dat heel precies hebben kunnen berekenen. Ja. Ons rapport zult u uiteindelijk kunnen lezen, die zal gepresenteerd worden op een gegeven moment. Maar uit ons onderzoek blijkt ook dat het alternatieve scenario met 100% achtervang van het Rijk is afgewezen door uw collega De Jager. U zei dat hij geen bijzondere invloed heeft gehad. Hoe rijmt u dat? Dat is even denken, moet ik terughalen. Volgens mij is in februari wel eens een keer aan de orde geweest, maar ook opnieuw in de ministerraad. En daar moet ik met grote terughoudendheid over spreken. Of dat op basis van een verzoek, als ik het me goed herinner, maar helemaal zeker weet ik dat niet, van Den Haag en Rotterdam, wellicht de staat volledig in de achtervangpositie ook van de gemeenten Den Haag en Rotterdam zou willen treden. En daar ben ik zelf nooit voorstander van geweest, want ik heb vanaf dag 1 aangegeven dat we dit binnen de spelregels van de financiële solidariteit gingen oplossen. Dus u was het met collega De Jager eens? Ja, absoluut. Ja.
Dus het is niet zo geweest dat hij het heeft afgeschoten. Je was het samen met elkaar eens. Ik kan me daar ook geen expliciet gesprek of iets met de heer De Jager over herinneren. Het is iets wat ook ik nooit serieus voor heb gesteld. Ja. Dan die scenario's die net de revue zijn gepasseerd. De Kamer is daar niet over geïnformeerd, heeft u net zelf ook gezegd. De Kamer wilde niet vertrouwelijk geïnformeerd worden, heeft u uitgelegd. Hoe is dat door de Kamer aangegeven? Volgens mij hebben we in eind januari een vertrouwelijk debat gehad. De Kamer is ook nog een keer vertrouwelijk geïnformeerd door een aantal deskundigen. En toen is er op een gegeven moment een debat geweest waarin de Kamer heeft aangegeven van doe je ding, maar kom pas bij ons terug als je het hele verhaal in het openbaar kunt vertellen. Ja, wie was de Kamer dan? Waren dat de alle vaste fracties? Kamercommissie. Alle Kamerfracties hebben dat aangegeven? Er is geen stemming over geweest in die vaste Kamercommissie. Nee. Die vinden ook niet plaats in vaste Kamercommissievergaderingen. Maar er was een conclusie van de voorzitter tijdens dat overleg. Heeft u zelf nog overwogen om de Kamer wel vertrouwelijk te informeren over de verschillende scenario's? Nee, op dat moment niet meer. Want u bent zelf ook Kamerlid geweest. Ja. Je wil natuurlijk de regering kunnen controleren. En op het moment dat heel veel verschillende scenario's de revue passeren en er grote bedragen mee zijn gemoeid, heeft u ondanks dat allemaal niet overwogen om de Kamer toch nog te informeren? Ik ben inderdaad Kamerlid geweest, met heel veel plezier, een jaar of 8. Daarom vond ik het ook zo belangrijk om de Kamer vertrouwelijk te informeren. Ja, dat heeft u gedaan aan het begin. Ja. Maar een van de gulden regels die ik tijdens het Kamerlidmaatschap ook heb geleerd, is dat de Kamer niet mee onderhandelt. En dat was op een gegeven moment ook helder. Dan onderhandelt de minister en dan beoordeelt de Kamer het onderhandelingsresultaat. Ja, en dan tot slot, op een gegeven moment is het contract gesloten met de banken over het afkoopbedrag. En daarover is de Kamer ook niet geïnformeerd vooraf. Wij hebben in mijn herinnering op de 18e juni ook ogenblikkelijk en eerder dan dat ik de media te woord heb gestaan, een brief aan de Kamer gezonden met deze conclusie. Ja, en deze conclusies die waren al definitief? Of die waren toen definitief, ja. Dus de Kamer kon dat niet meer terugdraaien? Nee, dat heeft de Kamer ook niet gedaan. Want we maar stel de Kamer wilde daar iets over te zeggen hebben, dan was het niet mogelijk omdat u al het contract dan, had gesloten. Dan hadden ze een debat met deze minister moeten voeren en mij terug moeten sturen naar de onderhandelingstafel. Maar dat is niet gebeurd. Oké, de voorzitter. Dank meneer Bashir. Ik schors de vergadering voor 10 minuten. Ja. Ja.
Ik verzoek de gevierde getuige weer binnen te brengen. Zo, ik heropen de vergadering. Mevrouw Spies, we gaan meteen door met het verhoor. Het woord is aan collega Groot. Ja, dank u wel, voorzitter. Mevrouw Spies, we hadden natuurlijk veel te doen met Vestia, maar ook, er liep ook nog de herzieningswet. Ja. En die hebt u door de Tweede Kamer geloodst. U erfde die wet van minister Donner, die op zijn beurt die wet overnam van minister Van der Laan. Minister Donner had een aantal aanpassingen in doorgevoerd. Maar u nam die wet van minister Donner over. En heeft u nog overwogen om veranderingen in dat wetsontwerp van de heer Donner aan te brengen? Toen het in de Tweede Kamer indiende. Nee. Ik heb vooral... dat gesprek met de Kamer is op een gegeven moment wel gevoerd van gaan we die herzieningswet behandelen... Ik heb er bij de Kamer zeer op aangedrongen om deze wet in deze vorm ook in behandeling, of van in de mondelinge behandeling te willen doen. Omdat er naar mijn stellige overtuiging, juist op het gebied van toezicht, een aantal maatregelen in dit wetsvoorstel zaten die het toezicht iets zouden versterken. En zo hebben we er ook met de Kamer over gesproken. Er zaten een aantal dingen die in, of er zitten een aantal dingen in die no regret zijn. Dus die zonder spijt met wat voor toekomstige beleidswijzigingen dan ook ingevoerd zou willen hebben. Om jezelf beter in staat te stellen dat toezicht handen en voeten te geven. Toen lag er ook al door de Kamer aanvaard de motie rondom deze parlementaire enquête. Dus heel beleidsrijke wijzigingen nog doorvoeren, dat zou een stukje ingewikkelder zijn geweest. Maar we zijn in goed overleg tot de conclusie gekomen dat het verstandig zou zijn om dit wetsvoorstel plenair te agenderen en te gaan behandelen. In de vorm zoals ik het had georven, om het maar even zo te zeggen. Ik kan me ook voorstellen dat intussen was de brand uitgebroken. We hadden Vestia en ook een aantal andere incidenten. Ik kan me ook voorstellen dat je in aanleiding van die Vestia-casus gewoon tot een aantal aanscherpingen in die wet komt. Waarom is dat niet overwogen? Omdat ik daar dat zeker niet uitsloot dat er nog een aantal verdergaande aanscherpingen of aanpassingen in het toezicht wenselijk zouden kunnen zijn. Maar ook had besloten met instemming van de Kamer om de commissie Hoekstra in het leven te roepen. Die specifiek ook de vraag voorgelegd kreeg van tot welke consequenties zouden de ervaringen met Vestia nu in het toezicht moeten leiden. Dus ik heb toen heel pragmatisch gekozen en gezegd van dit wetsvoorstel is onder alle omstandigheden wenselijk, omdat het bijvoorbeeld de aansprakelijkheid van bestuurders en leden van de Raad van Commissarissen regelt. Omdat het een aantal handvatten bood die we tot op de dag van vandaag helaas nog steeds niet hebben. Die in ieder geval iets meer body aan dat toezicht zouden kunnen geven. En ik een eventuele volgende stap graag met de aanbevelingen van de commissie Hoekstra in overweging wilde nemen. Ja, dus er zat eventueel nog een vervolg aan. Toch heeft oud-minister Donner hier vanochtend verklaard dat de sturingsfilosofie in deze herzieningswet, dat er toch weer een stap terug gedaan werd ten opzichte van Van der Laan naar weer meer zelfregulering. Was dat toch geen aanleiding om, naar aanleiding van de ervaring van Vestia, dat te heroverwegen? Dat was voor mij op dat moment geen aanleiding. Ik wilde proberen, en dat was voor een deel ook een hele pragmatische overweging, om snel een aantal verbeteringen
in het toezicht mogelijk te maken. Daar komt ook bij dat in datzelfde wetsvoorstel de scheiding DAAP niet DAAP een plek had gekregen. We waren al door de Europese Commissie in gebreken gesteld met betrekking tot het nog steeds niet geformaliseerd hebben van die wensen die de Europese Commissie had. Dus ik vond tempo en pragmatisch een aantal dingen als eerste stap nu proberen geregeld te krijgen, eventueel in afwachting van een volgende stap, belangrijker dan eventueel nog weer verdergaande wijzigingen. Ja, ik begrijp dat het geen tijd was om nog weer beleidsrijke wijzigingen aan te brengen. Maar het zou heel eenvoudig geweest zijn om een aantal zaken die minister Donner uit die herzieningswet had gesloopt, om die er gewoon weer in terug te brengen. En dan kun je denken aan allerlei bepalingen die het interne toezicht meer tanden geven. Bij minister Donner waren bijvoorbeeld voorschriften voor geen eenhoofdige leiding meer, dat de bestuursmandaten beperkt werden, het maximale aantal hoeveel het investeren die een bestuurder in zijn eentje kunt doen. En al dat soort aanscherpingen en toezicht had u zo weer in de wet kunnen brengen. Nou, maar die zijn er niet allemaal uitgehaald. Maar een heel aantal wel. Nou ja, bijvoorbeeld het voorbeeld wat u noemt over die maximering van de beslissingsbevoegdheid van het bestuur. Die zat er, als ik het goed heb, gewoon nog steeds in. Het directief voorschrijven dat er nooit meer in bij welke corporatie dan ook een eenhoofdig lid van de Raad van Bestuur mag zijn, vind ik ook inhoudelijk niet wenselijk. Want je zal maar een hele kleine corporatie hebben met 2.000-3.000 verhuureenheden. Zo'n organisatie moet je ook niet topzwaar willen maken. Dus daar zitten verschillende elementen in waarvan op basis waarvan ik tot de conclusie ben gekomen dat we het wetsvoorstel zoals de heer Donner dat bij de Kamer had ingediend, waar de Kamer ook de schriftelijke behandeling voor had afgerond, door konden geleiden naar de plenaire behandeling. En juist op dit punt zijn er tijdens die plenaire behandeling ook niet of nauwelijks amendementen ingediend. Dus ik constateer dat ook het wetsvoorstel zoals het er lag op dit punt een hele brede politieke steun had en ook heeft gekregen. Er zijn natuurlijk ook veel amendementen afgewezen. Maar het ging ook bijvoorbeeld om vastleggen van minimale kwaliteitseisen voor leden van de Raad van Bestuur. Wel opleidingseisen, ervaringsniveau, maximum zittingsduur voor leden van de Raad van Commissaris. Is allemaal uitgehaald dat we er makkelijk weer in terug kunnen brengen. Ja, dat kun je ook bij AMVB doen. En, je kunt het ook in de wet doen. Lag al een eerder wet klaar. Ik vind dat soort dingen wettelijk vastleggen. Maar dat is een verschil van inzicht dan wellicht tussen de manier waarop je wat je in de wet in formele zin en wat je in AMVB's of ministeriële regelingen vastlegt. Ik constateer dat de commissie Hoekstra inderdaad heeft geadviseerd om bijvoorbeeld zo'n fit and proper test voor leden van de Raad van Bestuur en Raad van Commissarissen. Ik constateer ook de sector ook zelf op aan. Dat de minister dat in zijn, de huidige minister dat in zijn novelle ook overneemt. En dat lijkt me een hele goeie. Dus dat had u ook dat had doen. Ik wellicht bij AMVB of weet ik wat ook nog opgenomen. U had ook meteen in de wet kunnen doen. Ja, dat is niet gebeurd. Dat is niet gebeurd. Was er niet ook naar aanleiding bijvoorbeeld zoiets als de SS Rotterdam, die boot, waar natuurlijk vragen is over de taakopvatting van woningcorporaties. Was er ook niet geen aanleiding om nog eens kritisch te kijken naar de taakvelden van woningcorporaties? En om dat verder aan te scherpen in die herzieningswet? Nou, daar is het Kamerdebat in belangrijke mate ook over gegaan. Met overigens een heel gedifferentieerd beeld binnen de Kamer van voor- en tegenstanders. Ik heb mij sterk gemaakt voor in ieder geval twee taken die de corporaties naar mijn idee hebben. Dat is die volkshuisvestelijke taak. Dat is absoluut de meest prominente en de allerbelangrijkste taak. Maar daarvan afgeleid dat corporaties ook in termen van leefbaarheid investeringen doen in dorpen, in steden, in wijken. Dat heb ik in ieder geval geprobeerd vast
vast te houden in de wet. En dat was nog een heel gevecht. Want er waren ook heel wat fracties in de Tweede Kamer die op het gebied van leefbaarheid dat hele element wilden schrappen. Vond ik een heel slecht idee. Gelukkig heeft dat amendement ook geen meerderheid gekregen. Maar het verder definiëren van wat je dan onder die leefbaarheid verstaat is natuurlijk steeds een onderwerp van discussie geweest. En een van de ambities was ook om dat in nadere regelgeving verder te gaan omschrijven. Maar dat die twee poten, volkshuisvestelijke taak en taak en op het gebied van leefbaarheid, tot de kerncompetentie van corporaties behoren, staat voor mij als een paal boven water. Oké. Er zijn in dat Kamerdebat zijn inderdaad een heleboel amendementen ingediend. Er werden er ook een aantal aangenomen die het die toch een aanscherping betekenen. Wat vond u daar in zijn algemeenheid van? Ik vond dat een deel van de amendementen wel heel veel extra administratieve lasten ook voor corporaties weer met zich mee bracht. En het is altijd heel ingewikkeld om een goede modus te vinden in wet en regelgeving en de verleiding om op basis van incidenten, wat ik dan noem in de risicoregelreflex te stappen, is wel heel erg groot. En daar heb ik voor proberen te waken bij de behandeling van het wetsvoorstel. Ja, een van die amendementen, dat ging bijvoorbeeld om het algemeen verbindend verklaren van die governance code. Het overgrote deel van de woningcorporaties onderwerpt zich daar al aan. Maar wat betekent dat? Waarom zou dat nou extra administratieve lasten betekenen als ook de kwaadwillenden, zeg maar, onder dat regime geacht worden? Nou pakt u er een ander amendement uit. Nee, dan, we lopen even een paar van die amendementen precies, na. Dat is prima. Deze had in termen van administratieve lasten misschien niet zoveel betekend. Wat ik wel in het Tweede Kamerdebat ten aanzien van dit amendement heb betoogd, is dat je in mijn beleving dat die governance code een heel goed instrument is. En dat ik daar ook een groot voorstander van ben dat dat branchebreed gedragen zou worden. Dat dat ook branchebreed via de visitaties gecontroleerd en nageleefd zou worden. Een publiekrechtelijk instrument van toezicht gebruiken voor die branchebrede, dat algemeen verbindend verklaren, wat in zijn aard een andersoortige aanpak is, daar was ik geen voorstander van. Want dan ga je dus een privaatrechtelijk en een publiekrechtelijk systeem mengen. In de tijd gebruikt in bij dit amendement wel degelijk ook het argument voor administratieve lasten. U vond dus dat dat wel op verzoek had gekund. Die algemeen verbindend verklaring, als dat vanuit de branche kwam. U ontraadde ook een verplichte vierjaarlijkse visitatie. Dan gaat het om het zogenoemde amendement Berendsen van Bochhoven. Berendsen van Bochhoven. Mevrouw Berendsen, inderdaad. Waarom geloofde u niet in dit instrument? Nee, ik geloof zeer in het instrument van visitatie. Absoluut. Net zoals ik zeer in het instrument van de governance code en branchebrede codes geloof. Maar het gaat er toch om juist de corporaties die zich daar niet aan willen onderwerpen, om die juist daar onder de wet dus te brengen. Ga je dus opnieuw die vermenging krijgen van privaatrechtelijk en publiekrechtelijk. En daar ben ik geen voorstander van. En dat was de reden dat ik het amendement heb ontraden. Niet omdat het instrument van de visitatie geen geschikt instrument zou zijn. Tot slot, u ontraadde ook een amendement van Lucassen. En dat behelste dat bestuurders die eerder een aanwijzing hadden gekregen of anderszins in de fout waren gegaan, dat die nog langer bestuurder konden zijn van een woningcorporatie. En u zei als alternatief dat u zelf wel de woningcorporaties op dit soort gevallen zou aanspreken. Maar denkt u dat dat hetzelfde effect heeft? Nou ja, kijk, ik vind niet dat je uit moet sluiten dat mensen van hun fouten leren. En dat iemand die ooit tekort is geschoten als bestuurder of als toezichthouder voor het leven niet meer in een bepaalde sector actief zou mogen zijn. Want dat was de strekking van het amendement.
Dat vond ik echt te absoluut geformuleerd. En daar zou je, zoals nu ook het voorstel is, in kunnen voorzien door die fit en proper test. Dan beoordeel je mensen op de kwaliteiten die ze meebrengen op het moment van. En dat lijkt mij in alle eerlijkheid een beter instrument dan mensen die ooit tekort zijn geschoten op wat voor manier dan ook voor het leven uit een bepaalde sector bannen. Strafrechtelijke veroordelingen is misschien een wat andere, maar het amendement had een veel ruimere strekking. Ja. We gaan even naar meneer Mulder. Ja, dank. Collega Groot had het net over het algemeen verbindend verklaren van een governance code. U zegt als de sector dat had gewild, had ik dat ook gedaan. Het boeiende is dat de sector dat graag wilde. De heer Kalon en de heer Van Leeuwen hebben daar vaak voor gepleit. Daar moet ik u het antwoord op schuldig blijven. Het staat me zo niet heel scherp voor de geest. Maar waar het mij om ging bij het ontraden van het amendement was dat ik geen vermenging wilde tussen twee verschillende systemen. Hoe bedoelt u dat eigenlijk? Geen vermenging tussen twee systemen? Het vrijwillige, branchebrede systeem van bij elkaar in de keuken kijken, het elkaar visiteren en ga zo maar door, juich ik zeer toe. Dat is disciplinerend, daar kun je van leren en het is buitengewoon heilzaam als je af en toe de spiegel voorgehouden krijgt via een visitatie. Dat is iets wat aan de brancheorganisatie en aan de leden van die brancheorganisatie is, wat mij betreft. Het wettelijk toezicht hoort in de wet verankerd te zijn en heeft een publiekrechtelijk karakter en is anderssoortig in mijn beleving dan datgene wat je op basis van vrijwilligheid in een bepaalde branche tot met elkaar afspreekt. U zei u wilde niet vervallen in wat in jargon heet de risicoregelreflex. Hoe wilt u dan wel incidenten voorkomen in de sector? Ik denk dat geen enkel systeem, laat ik daarmee beginnen, bestand is tegen het moedwillig om de tuin leiden of verkeerde dingen doen van individuen. En ik denk dat we daar in een aantal, in ieder geval bij de Vestia-casus, en daar kan ik het beste over oordelen, mee van doen hebben gehad. Als we de veronderstelling hebben dat we ieder incident, in welke sector dan ook, via wet en regelgeving kunnen voorkomen, dan vrees ik dat we in een niet bestaande wereld terechtkomen. Ik vind absoluut dat we moeten kijken waar toezicht verbeterd kan worden, waar samenwerking tussen verschillende instanties verbeterd kan worden. Dat was ook precies de strekking van de opdracht die ik aan de commissie Hoekstra heb gegeven. Maar als ik hier nu de stelling zou verdedigen dat we ieder incident kunnen voorkomen door aanscherping van wet en regelgeving, dan denk ik dat dat bezijden de waarheid is. Ik ga verder met u naar het Waarborgfonds Sociale Woningen, WSW. Had u zicht op wat het WSW precies deed? Daar heb ik wel zicht op, ja. Had u daar voldoende zicht op? Zij hebben een onafhankelijke taak. En in geval van garanties, borgstellingen en in het reguliere overleg wat we met hen hadden, bespraken we wat zij deden en wat er binnen de volkshuisvesting aan de hand was. Dus dat goed zicht op het WSW, vindt u? Voldoende. Voldoende, ja. Vindt u het verstandig dat het WSW in uitzonderingsgevallen tijdelijk liquiditeitssteun mag geven? Dat kan in bepaalde situaties wenselijk zijn, ja. Want het gevolg daarvan was dat, omdat het WSW dat mocht doen, corporaties de zogeheten margin calls gingen betalen met de liquiditeitssteun. Dat is bij een aantal corporaties het geval geweest. Maar ook hier geldt dat je, net als bijvoorbeeld bij het instrument van een derivaat, niet de verkeerde manier van gebruik van een instrument moet aanleiding moet laten zijn voor een algeheel verbod. Het heeft twee belangrijke nadelen als je liquiditeitssteun mag geven. Normaal hou je als WSW toezicht op waar het bedrag van de geborgde lening aan wordt besteed. Aan projecten, dan weet je wat het risico is, maar dat doe je niet meer. En het tweede is, als derivatenbanken weten
dat die margin calls worden geborgd en dat een corporatie niet failliet laten gaan, leidt dat tot wat men noemt een moral hazard. De bank weet, hé, die corporatie kan niet failliet, dus die kan ik vol pompen met derivaten. Ja, en ook hier geldt dat overal waar te voor staat, niet gewenst is. En als u dus, natuurlijk zijn er situaties waarin je die liquiditeitstekorten helemaal niet via het WSW moet laten borgen. En de stapeling waar Vestia mee geconfronteerd werd, was natuurlijk een hele gruwelijke. Dat laat onverlet dat er ook individuele gevallen kunnen zijn waarin dat misschien wel een keer verstandig kan zijn. Tot een zekere omvang en ga zo allemaal maar door. Maar in het algemeen nu zeggen dat mag, dat zal niet en dat mag niet en dat zal nooit meer gebeuren. Zeker niet waar het gaat om de diensten van algemeen economisch belang. Lijkt me dat een te rigide opdracht aan het WSW. U zei net, ja, elk stelsel is niet bestand tegen risico's. Maar hier haal je juist de risico's weg. Want de bank denkt, joh, ik pomp ze helemaal vol met derivaten. Ze gaat toch niet failliet. En dat is een stelselprobleem, toch? In plaats van nee, je moet een stelsel zo goed mogelijk inrichten op het voorkomen van risico's. Uw stelling was dat incidenten voorkomen kunnen worden door aanscherping van wet en regelgeving. En ik heb aangegeven dat tegen moedwillig verkeerd handelen van individuen geen stelsel bestand zal zijn. En dat dus wet en regelgeving die erop gericht is om ieder incident in welk stelsel dan ook, of dat we over de volkshuisvesting of over het onderwijs of over de zorg spreken, dat is een utopie. Voelt u zich ook verantwoordelijk, of voelde u zich ook verantwoordelijk voor de samenwerking tussen het Centraal Fonds en het WSW? Ik had er in ieder geval belang bij dat die samenwerking goed verliep. U had er belang bij. Ik denk nog een groot belang, of niet? Zeker weten. En verliep die samenwerking ook goed? Die was af en toe wel eens wat schurend, maar die heb ik natuurlijk vooral ook kunnen beoordelen in de Vestia-casus. En dan krijg je wel eens een keer dat mensen elkaar de hete aardappel proberen toe te spelen als het heel spannend is. Niets menselijks is wie dan ook vreemd, dus ook het WSW en het CFV en het BN, de Rijksdienst niet. En toen het, zoals u zegt, schuren of schurend was. Wat schuren. Heeft u toen gedaan, toen het schuren? Nou, ik heb het dus steeds gezegd en er zijn ook wel eens een keer media-uitlatingen geweest van de toenmalige directeur van het WSW en de toenmalige directeur van het CFV. Van heren, dat doen we niet. We gaan niet, terwijl we de brand nog aan het blussen zijn, het eigen straatje schoonvegen, hier aan tafel. We hebben nu maar één verantwoordelijkheid en dat is met elkaar een zo goed mogelijke oplossing voor het Vestia-debakel proberen te vinden. En we gaan achteraf door een onafhankelijke partij, de commissie Hoekstra, laten beoordelen hoe dat ieder van ons heeft gefunctioneerd en welke dingen goed of niet goed zijn gegaan bij ieder van ons. Maar dat is nu even niet relevant. We moeten nu die brand proberen te blussen. Dus die samenwerking, dat heeft u gezegd, daar gaat de commissie Hoekstra naar kijken? Daar gaat die commissie Hoekstra naar kijken, ja. Ook? Ik wilde daar tijdens het oplossen van het vraagstuk Vestia vooral geen last van hebben. En daarna? Want? Daarna kregen we problemen met Portaal en Wooninvest in uw periode. En had hij daarvoor al gedacht van, hé, ik heb mijn lessen geleerd uit de casus Vestia, wat betreft de samenwerking tussen het WSW en het Centraal Fonds? Nou, in mijn beleving was er geen enkele belemmering in de samenwerking tussen WSW en Centraal Fonds bij Wooninvest en Portaal. Portaal en Wooninvest hadden hun eigen problemen veroorzaakt door weliswaar in mindere omvang, maar vergelijkbaar risicovolle financiële producten te kopen. En die heb ik dus ook, net zoals ik dat bij Vestia in de eerste week van mijn aantreden heb gedaan, volgens mij in de laatste week van mijn ministerschap, directeur, bestuurder en raad van commissarissen van zowel Wooninvest als Portaal op het departement gehad. Meneer Groot, u gaat weer verder. Ja, we gaan weer naar de derivaten. U hebt dat al even ook eerder gezegd. Op 5 september 2012 kondigt u beleidsregels aan voor het gebruik van derivaten. En daarmee werd de toepassing van derivaten heel sterk ingeperkt. En dat was een nieuwe circulaire die u uitbracht.
Was dit in uw ogen nieuw beleid of was het vastlegging van een praktijk die al langer bestond? In de vorm van de circulaire MG9431 en ook MG2001-26. Nou, in ieder geval waren die twee circulaires waar u aan duidt vrij algemeen. En ik had de behoefte aan om binnen de kaders, denk ik, van die circulaires in ieder geval een scherpere duiding te geven van het instrument derivaat en het gewenste en ongewenste gebruik daarvan. U kende ze wel, die twee? Ik kende ze wel, alle twee, ja. Circulaires. En zijn ze naar uw oordeel nog van kracht op het moment dat hij met de nieuwe kwam? Volgens mij zijn beide nooit ingetrokken. Dus hebben ze rechtskracht. En dus hebben ze nog steeds rechtskracht. Maar in de tijd van het opstellen van die circulaires, 94 en 2001... denk ik niet dat het soort financiële producten, zoals we dat later zijn gaan kennen bij Vestia, in de vorm van die derivaten met die giftige clausules, al op de markt waren. Ik weet dat niet zeker, maar mijn vermoeden is dat dergelijke financiële producten in de jaren, nou ja, misschien rond 2002 bedacht zijn en een grote vlucht hebben genomen. En ik vond het dus nodig om die circulaire in september te publiceren, om ervoor te zorgen dat er geen enkel misverstand meer kon bestaan binnen de sector over het ongewenste gebruik van bepaalde vormen van derivaten. Ja, ja, toch gingen die eerder circulaires, die waren eigenlijk al duidelijk genoeg, hè, want het gaat om het niet innemen van speculatieve posities, geen open posities, geen bankiersactiviteiten. Ja, want het was naar aanleiding van opties, lijkt me duidelijk genoeg. Maar wie was verantwoordelijk voor de naleving van die eerdere circulaires? Was dat het Waarborgfonds? Was dat het Centraal Fonds? Of het ministerie? Ik denk als financieel toezichthouder het Centraal Fonds. En heeft het Centraal Fonds die taak voldoende waargemaakt, naar uw opvatting? Nou, ik moest achteraf constateren dat er dus verschillende interpretaties mogelijk waren. En dat die circulaires wellicht niet expliciet en niet duidelijk genoeg waren. Mm-hmm. En ik wilde er in ieder geval geen misverstand over laten bestaan. In welke zin ik derivaten wel en geen goed instrument vind. Ja. Heeft het Centraal Fonds in uw tijd ook wel eens gevraagd om meer instrumenten om toezicht te kunnen houden? In mijn herinnering niet heel, nee. Nee, kan ik me zo niet herinneren. En was het van op de hoogte dat er een soort informele afspraak was tussen het Waarborgfonds en het Centraal Fonds, dat het Waarborgfonds toezicht zou houden op de derivaten? Ik heb begrepen dat het Waarborgfonds de raamcontracten kende, maar ook niet alle specifieke contracten die daar soms onder lagen. En dat niet in, met name in die specifieke contracten. Ja, maar het gaat om toezicht, even om toezicht op het gebruik van derivaten. Dat nam het Waarborgfonds voor zijn rekening. En dat Centraal Fonds lange tijd keken daarom niet naar. Was u op de hoogte van die afspraak? Nee. Dat er een soort taakverdeling was, informeel was afgesproken. Nee. En dan inderdaad die raamovereenkomsten, die ISDA's. Ja, had u dat moeten weten, dat dit soort raamovereenkomsten bestonden waarin toezichtsbeperkende clausules stonden? Ik denk dat ik dat had moeten weten, ja. Want je kunt eindverantwoordelijk voor het toezicht toch moeilijk. Als ik dat had geweten, dan waren we wel, denk ik, met z'n allen eerder in stelling gekomen. Ja. Want als je weet dat er producten in omloop zijn die de facto het toezicht onmogelijk maken, dan heb je te maken met een situatie die strijdig is met het BBSH. En dan hadden we daar vanuit onze toezichthoudende verantwoordelijkheid op moeten interveneren. Kunnen ingrijpen. Ja, want in de Kamer heeft u, dat was tijdens een algemeen overleg over Vestia op 8 maart 2012, gesteld dat het voor het eerst was
dat er sprake was van derivaten die toezicht buiten werking stonden. Maar dat was natuurlijk al veel, veel vaker het geval. Nou ja, of dat het veel vaker het geval is, dat durf ik niet met zekerheid te zeggen. Het was in ieder geval bij Vestia het geval. Ja, u heeft toen niet onderzocht bij welke andere corporaties dat nog meer het geval was op dat moment. Zeker. Wij hebben toen, en dat hebben we ook aan de Kamer gerapporteerd, uit mijn hoofd geconstateerd dat er bij 33 corporaties sprake was van derivaten die dit soort clausules bevatten. 33 en ja, een jaar later bleek het er 74 te zijn. Dan is het maar goed dat niemand achterover is gaan leunen na dat eerste, maar dat er heel scherp is gekeken blijven worden naar wat er nou feitelijk aan de hand was. Maar dat was toen de eerste rapportage die we in ieder geval aan de Kamer hebben verstrekt. Ja. Omdat we dus wilden weten bij welke corporatie dat eventueel allemaal nog meer aan de orde was. U zei net dat het toezicht op de derivaten, dat is eigenlijk een verantwoordelijkheid voor het stijlfonds. Voelt u zich daar ook politiek verantwoordelijk voor? Ja. Maar die verantwoordelijkheid is niet waargemaakt in die tijd. Nou, je moet achteraf constateren dat we niet wisten dat er financiële producten op de markt waren die naar mijn stellige overtuiging strijdig zijn met BBSH. Ja. En op het moment dat we dat wel wisten, zijn we opgetreden. In de eerste plaats door de corporaties aan te spreken, en in de tweede plaats door in september, zoals u zelf aangeeft, die producten dan maar heel expliciet te verbieden. Ja. Meneer Mulder, aanvullend op dit punt. Ja. Mevrouw Spits, weet u nou wat zo vreemd is? Het gaat in 1994 mis met derivaten, er komt een MG. Het gaat daarna nog een keer mis met derivaten, weer een MG. Dus je zou kunnen denken, het was toch verboden? Ja, niet alle derivaten, maar die risicovolle derivaten. En dan is de vraag, hoe kan het dan toch zijn dat er iets gebeurt met Vestia? Terwijl het allemaal verboden is. Dat is het debat wat we misschien eerder ook wel hadden. Het feit dat iets verboden is, betekent nog niet automatisch dat ieder individu zich ook aan de wet houdt. Ik ben volstrekt met u eens dat het buiten werking stellen van het wettelijk toezicht met of zonder die MG-circulaires op basis van het BBSH alleen al verboden is. Dat laat onverlet dat in dit geval Vestia willens en wetens die derivatencontracten heeft afgesloten. U zei ook iets over de toezichthouder dat hij niet precies wist hoe die derivaten in elkaar zaten. Dat was nieuw. Ja. Maar een toezichthouder moet toch precies weten hoe derivaten in elkaar zitten om daar goed toezicht op te kunnen houden? Ik constateer dat het in ieder geval voor ons nieuw was dat dit soort financiële producten in omloop waren. Tegelijkertijd, toen ik daar wel eens een keer met wat autoriteiten in de financiële sector over heb gesproken, vonden die dat een stukje minder verbazingwekkend. Misschien is dat ook wel iets wat in de afgelopen jaren in verschillende perspectieven is gezien. Ik heb er uiteindelijk geen enkel misverstand over willen laten bestaan dat deze derivaten ongewenste financiële producten zijn. Zeker. En dat ze dus verboden moesten worden. Zeker. Maar als de toezichthouder niet kan inschatten hoe die derivaten in elkaar zitten, dan kun je zeggen er is iets mis met de kwaliteit van de toezichthouder. En dan is de vraag, wie is verantwoordelijk politiek voor de kwaliteit van de toezichthouder? Politiek voor de kwaliteit van de toezichthouder, als u spreekt over het Centraal Fonds, heb ik de vraag net ook al beantwoord, is de minister verantwoordelijk? En dat was ik dus in de tijd van mijn ministerschap. Meneer Groot, u vervolgt. Ja, we hebben nog wat vragen over het over portaal en Wooninvest. Die corporaties zijn ook al even langs geweest. En deze beide corporaties die werden op 8 juni 2012 onder verscherpt toezicht van het Centraal Fonds geplaatst. Heeft u toen ook laten onderzoeken of er sprake is van toezichtbelemmerende bepalingen bij deze twee corporaties? Nou, dat heeft het Centraal Fonds toen zelf natuurlijk wel gedaan ook. Daar hadden ze mijn aanmoediging niet bij nodig. Ja, en dat bleek het geval, hè? Ja.
maakt het portaal ten onrechte gebruik van faciliteringsruimte van het Waarborgfonds voor het voldoen aan de margin calls? Ze hebben daar gebruik van gemaakt en ruimte gekregen, dus dan kun je niet zeggen dat ze er ten onrechte gebruik van hebben gemaakt. Ja, het mocht niet, hè? Nou ja, het Waarborgfonds heeft hen op een gegeven moment, als ik het goed heb, is hen tegemoet gekomen. Kijk, dat ze die derivaten hadden, waarvan we met elkaar hadden geconstateerd ja. dat die strijdig waren met het BBSH, dat is iets wat ook bij hen al eerder aan de orde was dan het moment van half juni, of half juli, wat u noemt. Dus ook zij handelden in strijd met de wet door dit soort producten ja. te hebben. Nee, je kunt wel liquiditeitssteun geven, tijdelijk voor margin calls, ja. maar het is niet de bedoeling dat er faciliteringsruimte voor gebruikt wordt. Nee. En dat gebeurde wel. Ja. U hebt op 31 oktober 2012 met beide corporatiebestuurders op uw ministerie gesproken. Ja, wat voor indruk kregen uit dat gesprek? Hoe stelden die bestuurders zich op? Ik had het idee dat Wooninvest zich heel serieus bewust was van de verkeerde keuzes die ze hebben gemaakt. En dat ze met een stevig plan om dat te herstellen ook in de weer waren. Portaal was ook in de weer om dat probleem zo snel mogelijk opgelost te krijgen. Die waren iets minder zich bewust van het feit dat dit echt foute boel was. Dat klinkt een beetje als een understatement. Ik vond kunt u dat wat meer... Nou, ik vond hen weinig erkenning geven van het feit dat zij ook verkeerde keuzes hebben gemaakt. En zijn wij ook nog gewoon doorgegaan met afsluiten? Zij waren willens en wetens, ook na het bekend raken van het Vestia-debakel, hadden zij nog derivatencontracten afgesloten met dit soort giftige clausules. En dat vond ik geen sterk verhaal. En wat betekende dat voor uw vertrouwen wat u hebt in zelfregulering, zelfeindigend vermogen, het interne toezicht bij woningcorporaties? Nou, ik vond zeker ook dat de rol van de Raad van Commissarissen bij Portaal beter had gemoeten. Dat is ook natuurlijk de reden waarom we op een aantal punten ook die aansprakelijkheid van de interne toezichthouder in dat wetsvoorstel een plek hadden gegeven. Helaas nog steeds geen kracht van wet, zodat die interne toezichthouder nog steeds niet aansprakelijk is voor. Maar goed, dat is het wetgevingsproces. Dus dat is een van de instrumenten waarvan ik denk dat die heel heilzaam is om die interne toezichthouder veel scherper aanspreekbaar en verantwoordelijk te laten zijn voor het werk wat hij of zij doet. Toezichthouden is geen vrijblijvend klusje, maar is een hele serieuze aangelegenheid. Ja, maar het was geen aanleiding om de wet dan nog weer verder aan te scherpen. Nou ja, dat hadden we net gedaan, doordat de herzieningswet met algemene stemmen in de Tweede Kamer was aangenomen. En er dus een aantal verbeteringen in zaten, die eerste stap. Ik heb dat ook nadrukkelijk als eerste stap gezien. Zo heb ik het in het debat in de Kamer ook wel een paar keer verwoord. En ik was natuurlijk zeer gemotiveerd om ook met de aanbevelingen van de commissie Hoekstra aan de slag te willen. Maar dat is nu aan mijn opvolger om dat verder handen en voeten te geven. De parallellen tussen Wooninvest en Portaal en Vestia die zijn natuurlijk evident. Hè. Er wordt overmatig gebruik gemaakt van derivaten en het leidt ook tot margin calls en tot grote schade voor die woningcorporaties. Ja, toch zijn de consequenties eruit getrokken worden heel verschillend. Bij Vestia moet het hele bestuur het veld ermen. Dat is bij Portaal en Wooninvest niet het geval. Ja, kunt u toelichten waarom dat bij Portaal en Wooninvest dan niet voor die weg wordt gekozen? Nou, in de eerste plaats is de orde grootte natuurlijk totaal verschillend. De omvang van die portefeuille bij Vestia is niet te vergelijken
met de orde grootte bij Woninvest en Portaal. Het is ook niet zo dat er via de financiële solidariteit om de problemen bij Portaal of Woninvest opgelost te krijgen, er een saneringsheffing bij de andere corporaties neergelegd wordt. Dus dat vind ik wel twee elementen die echt van andere grootte zijn en dus situatie bij Portaal en Woninvest ook niet helemaal vergelijkbaar maken met die bij Vestia. Dus ook hier een pragmatische keuze. Speelde je ook nog bij een rol dat ook hier het probleem was dat bij een event de banken de derivaten konden gaan opeisen? De afwikkeling konden opeisen? Nou, daar was de liquiditeitsvraagstukken waren van een totaal andere orde dan dat ze bij Vestia waren. Dus het risico voor de achtervang was ook van een totaal andere orde. Dus dat maakte dat die casus niet zomaar vergelijkbaar waren. Ja, maar het zou natuurlijk wel tot schade hebben kunnen leiden. Als de banken onmiddellijk. Ja, maar dat was schade die binnen Portaal of die binnen Woninvest oplosbaar geweest was. Maar dat is dus niet de reden waarom bij Woninvest en bij Portaal een andere koers is gevaar. Nee, bovendien hebben zij beide natuurlijk ook een plan ontwikkeld samen met het Centraal Fonds, waartoe Vestia niet bereid was. Ja, althans niet onder de oude regime met de toenmalige directeur-bestuurder en de toenmalige raad van commissarissen. Ja. In juni 2012 stuurt u een derivaatonderzoek van het Centraal Fonds naar de Tweede Kamer. En dan blijkt dat 4 woningcorporaties zakken voor de stresstest. En 2 corporaties die worden onder verscherpt toezicht van het Centraal Fonds geplaatst. Bij hoeveel andere corporaties was er sprake van toezichtbelemmeren en de bepalingen? Wist u dat toen? En heeft u die ook laten afbouwen? Volgens mij heb ik mij toen gebaseerd op dat onderzoek wat we in maart 2012 naar de Kamer hebben gestuurd, waar dus die 33 uit naar voren kwamen. Kennelijk ligt er nu een onderzoek waarin staat dat er 74 zijn. En daar was de boodschap dat deze derivaten afgebouwd moesten worden, jazeker. En daar is ook, dat is ook, daar is ook, daar wordt ook toezicht op gehouden, veronderstel ik nog steeds. Op 31 oktober 2012 informeert u de Kamer over Portaal en Woninvest en de maatregelen die toezichthouder Centraal Fonds treft. Maar u noemt die toezichtbelemmerende bepalingen niet in de brief die u naar de Kamer stuurt. En waarom niet? Dat zou ik zo niet meer weten. Dat durf ik niet. Nee, zo in detail staat die brief mij niet meer voor ogen. Ja, als ze dat niet meer weten. Nee, dat kan ik u echt op dit moment niet zo. Kan ik zo niet terughalen. Goed, dank meneer Groot. We gaan ook nog een keer naar meneer Bashir. Ja, mevrouw Spies, ik wil met u terugkomen op Vestia. In het onderzoek van de commissie zijn een aantal feiten naar boven gekomen die toch nieuw zijn voor de Tweede Kamer. Zo is in enkele verhoren gesteld dat de totale kosten van het oplossen van het Vestia-debakel hoger is dan 2 miljard euro. Hoeveel de totale kosten zijn, dat is afhankelijk van de wijze waarop je het berekent en vanaf welke periode, vanaf het moment dat het ministerie op de hoogte was of vanaf het moment dat de rente ging zakken. Maar wat we in ieder geval zeker weten is dat de kosten hoger zijn dan 2 miljard. Als je alleen bijvoorbeeld de kosten van de doorzakoperatie van februari 2012 meeneemt, dan kom je al op 2,6 miljard. En dan heb ik het niet over de andere noodsteunmaatregelen die richting Vestia zijn gegaan en de rentekosten die daarvan ook weer ten koste komen voor Vestia. Dan kom je nog hoger dan 2,6 miljard. Maar toch wordt heel vaak naar buiten toe gecommuniceerd dat de kosten voor Vestia 2 miljard euro zijn. En onze vraag is dan ook waarom het bedrag van 2 miljard steeds naar buiten is gecommuniceerd en niet de totale kosten. Ik
Ik ga proberen de verschillende varianten wat af te pellen. De 2 miljard is steeds gecommuniceerd omdat dat de directe kosten waren van die termsheet. Ja. De kosten van die doorzak in februari 2012 hebben een hoog speculatief gehalte. Want je koopt een aantal derivaten af en je moet daarvoor een iets hogere rente betalen dan dat je voor die derivaten moest doen. Daar komen dus mogelijk extra kosten vooruit vandaan. Ja, en ons onderzoek is gebleken dat dat waarschijnlijk om ongeveer 700 miljoen euro gaat. Dat is afhankelijk van het rentepercentage en het moment van afsluiten en ga zo maar door. Daar ga je er ook vanuit dat die kosten kennelijk in het verleden niet gemaakt zouden zijn. Als Vestia nooit aan deze derivaten was gekomen, had ze voor andere bedragen leningen af moeten sluiten voor een rentepercentage waarvan het zeer de vraag is of dat hoger, gelijk of lager was geweest dan de kosten die ze moesten betalen voor het opnieuw afsluiten van die leningen via die doorzakoperatie. De voordelen in termen van geen liquiditeitsstortingen meer hoeven doen in geval van margin calls en de kosten daarvan zou je eigenlijk ook weer af moeten zetten tegen die extra kosten van die iets hogere rente. Daar zijn allemaal onzekerheden, zeg ik dan maar even met de kennis zoals ik hem heb, in dat soort berekeningen. Dus dat die doorzak hogere, lagere of gelijke kosten met zich meegebracht kan worden. Allerlei varianten opdenkbaar. Dat is ook de reden waarom we steeds die 2 miljard als kosten van die termsheet, van die afkoop op dat moment hebben genoemd. Ben je er dan na die 2 miljard? Nee, dat denk ik niet. Want het is natuurlijk ook heel goed denkbaar dat er gevolgschade optreedt. Want bij een volgende lening moet je misschien wel een iets hogere rente betalen. Op het moment dat jij in het kader van je herstelplan heel veel woningen moet verkopen, kan dat een prijsdrukkend effect op die woningen hebben. Dat soort gevolgschade kan zeker de consequentie zijn geweest van het herstelplan zoals Vestia dat op dit moment aan het uitvoeren is. En dat zal ook nog jaren duren voordat je de precieze effecten daarvan kunt uitlijnen. Maar dat er ook na die 2 miljard kosten als gevolg van die afkoop medio juni nog gevolgkosten kunnen zijn, ja, dat is zeker het geval. En één aspect heeft u nog niet genoemd, dat is de rentekosten van de liquiditeitssteun. Kunnen we daar ook nog op ingaan? Van welke liquiditeitssteun? Er is een paar keer liquiditeitssteun gegeven vanuit het Waarborgfonds aan Vestia. Ja, maar en daar zitten natuurlijk rentekosten aan vast. Maar bedoelt u dan de liquiditeitssteun die gegeven is voor mijn aantreden? Want dat was de reden waarom oranje vlag gehezen werd. Er is in februari een doorzak plaatsgevonden, maar daarvoor zijn ook nog liquiditeitssteun gegeven. Dat was inderdaad voor uw aantreden, als ik me niet vergis. Daar zullen ongetwijfeld ook kosten aan verbonden zijn, die dan opnieuw werden belegd met meer derivaten en ga zo maar door. Ja, dan kun je tot een eindeloze optelsom komen die allemaal te wijten zijn aan wanbeleid, als ik het toch nog maar even zo mag zeggen, en ten koste zijn gegaan van de doelgroep van de corporatie, namelijk de huurder. Ja, het gaat inderdaad om september 2011. Toen is 1,05 miljard liquiditeitssteun gegeven. Dat is een van de 2 steunoperaties. Maar dat is de omvang van de liquiditeitssteun geweest en de kosten daarvan. Die zijn dan natuurlijk nog weer even iets anders. Klopt, dat is de kosten zijn de rentekosten. Ja. Die bij elkaar dan weer opgeteld moeten worden door de jaren heen. Maar dan kort samengevat, de 2 miljard gaat alleen om de termsheet. Ja. En niet de bijbehorende kosten dat die klopt. Ook nog apart moeten opgeteld worden. Mevrouw Spies, we hebben ook hier de heer De Vries gehad, de kasbeheerder van Vestia. En hij heeft in zijn verhoor gesteld, en ik citeer, door grootspraak van de minister, zo vind ik zelf, zegt hij, is het verlies van 2 miljard er eigenlijk gewoon doorheen geplot. Omdat zij dat graag wilden. Dat had heel anders gekund. Kunt u hierop reageren? Dan tel ik eerst maar tot 10, denk ik. Het lijkt me wijs. Het mag duidelijk zijn dat ik een andere opvatting heb. De heer De Vries gaat er, laat ik maar zo feitelijk mogelijk proberen te reageren,
dan vanuit dat de rente nooit meer gedaald zou zijn, er nooit meer margin calls geweest zouden zijn en Vestia dus nooit opnieuw naar het WSW had gehoeven voor nieuwe liquiditeitssteun. En de feiten zijn dat de rente in ieder geval niet is gestegen, maar op een aantal punten ook nog steeds lager is geworden. Ik denk niet dat het voor Vestia nog heel erg makkelijk was geweest om iedere keer leningen verstrekt te krijgen, laat staan dat die leningen nog geborgd zouden zijn door het WSW. Dus daar rekent hij zichzelf denk ik toch iets te makkelijk rijk. Bovendien nog 40, 50 jaar het uitdienen van contracten met dergelijk grote risico's en het willens en wetens accepteren dat je dan als het wettelijk toezicht op Vestia ook nog 40, 50 jaar onmogelijk maakt, lijkt mij geen optie. De snelheid waarmee ik heb gehandeld, is er ook nog een waar je van opvatting over kunt verschillen. Ik werd op 16 december geconfronteerd met dit probleem. We hebben op 18 juni een termsheet met de banken afgesproken. Ik denk niet dat daar sprake is van overhaast handelen. Ik denk ook niet dat we niet serieus allerlei alternatieven hebben gewogen. En ik heb zelfs wel eens het verwijt gekregen dat het te lang geduurd zou hebben voordat we die afkoop uiteindelijk gerealiseerd hebben gekregen. Ja. Dus dat dan maar even in reactie op de stelling van de heer De Vries. Want er is ook wel eens gesuggereerd van we hadden ook net zo goed 50 jaar kunnen uitzitten. U zegt dat is niet een echt serieuze optie geweest. Dat is zeker geen serieuze optie geweest. Ik denk dat niemand de financiële risico's van Vestia nog 40 of 50 jaar met zich mee had willen dragen. Ik denk dat er ook geen financiële instelling meer was geweest die daarin in was gestapt. Maar nog erger ook het 40, 50 jaar als wetgever en toezichthouder, willens en wetens, want we wisten wat er op dat moment aan de gang was, met je handen over elkaar blijven staan en accepteren dat je nog 40 of 50 jaar geen toezicht mag houden. Dat lijkt me toch ook een situatie die niet acceptabel is. Toen ik net de citaat van de heer De Vries voorlas, zei u van ja, ik moet tot 10 tellen. Hoe is het mogelijk dat de heer De Vries met zo'n citaat, met lange termijn van 50 jaar, zo lang bij Vestia heeft kunnen opereren, terwijl de hele sector naar hem opkeek? Hoe kijk je daarop terug? Ja, ik vind dat onvoorstelbaar. Hij schijnt ook nog, ik kende de heer De Vries niet, ik heb hem ook nog nooit ontmoet of gesproken. Hij schijnt in de sector ook nog wel eens als een goeroe gezien te zijn. Ja, dat was toen het allemaal mooi weer was en de bomen tot in de hemel groeiden dan, denk ik. Maar ik vind niet dat de heer De Vries of Vestia in het algemeen zich rekenschap heeft gegeven dat ze primair van de sociale volkshuisvesting zijn. Ze zijn geen financiële instelling. En ze zijn dus ver afgeraakt van de oorspronkelijke taakstelling die iedere corporatie heeft, namelijk het volkshuisvestelijke aspect van mensen, het huisvesten van mensen met een kleine beurs. Als dat niet meer je core business is, maar je bent de facto een financiële speculant geworden, dan ben je niet meer bezig met de dingen waarmee je bezig moet zijn. Ja, mevrouw Spiessen, wij hebben hier veel verhoren gehad met heel veel betrokken actoren. U hebt ook de crisis en de betrokken partijen van nabij meegemaakt. De partijen wijzen eigenlijk allemaal naar elkaar als het gaat om de schuldvraag. En onze vraag aan u is, wie zou u willen aanwijzen als een schuldige? En dan bedoelt u de Vestia-casus? Inderdaad, ik ben nog steeds bij Vestia-casus. Ik denk dat de eerste plaats natuurlijk toch gewoon de dagelijkse leiding bij Vestia de grootste fouten heeft gemaakt. Het interne toezicht heeft gefaald. Maar vervolgens heeft iedereen in de keten ook boter op zijn hoofd. Want de accountant heeft dingen niet scherp genoeg gezien. Het WSW heeft geen kennis genomen van de giftige clausules. Het Centraal Fonds heeft zelf aangegeven scherper geweest te moeten zijn. En de commissie Hoekstra stelt denk ik terecht dat ook het ministerie alerter had moeten zijn. Dus we hebben in de hele keten niet alert genoeg geacteerd. En daarmee verwijs ik dus niet naar anderen, maar wijs ik ook
naar het departement en heb ik geprobeerd zo goed mogelijk te acteren en deze situatie op te lossen. Dat laat onverlet dat er een groot verlies voor de sector is ontstaan, wat tot op de dag van vandaag bij heel veel mensen pijn doet. Goed, ik kijk nog even kort naar mevrouw Hagi. Ja, mevrouw Spies, u heeft in uw eerste maanden als minister turbulente periode gekend. U kwam midden in het Vestia-debakel, zoals u dat zelf ook duidt, kwam u terecht. Vestia die deed natuurlijk de coöperatiestelsel op haar grondvesten schudden. En voor de Kamer is dat een aanleiding geweest om deze enquêtecommissie in het leven te roepen. Maar u als minister heeft geen aanleiding gezien om te kijken of er iets mis is in het stelsel. En mijn vraag is waarom niet? Als ik zo vrij mag zijn, dat ben ik niet helemaal met u eens. Overigens heb ik turbulente tijden gehad, inderdaad. De portefeuille was nog iets groter dan alleen de volkshuisvesting of Vestia. Maar daar hebben we het vandaag niet over. Ik heb vanaf dag 1 gezegd dat de onderste steen boven moest komen. Dat er dus ook een extern onderzoek moest komen naar de mate waarin het toezicht ook toereikend is geweest. Dus dat maakte dat ik in ieder geval op dat punt het stelsel scherp tegen het licht wilde houden. Ik heb geconstateerd dat het stelsel in het oplossen van de situatie bij Vestia in dat deel waar het de financiële solidariteit betreft, dus de saneringsheffing, het Centraal Fonds, een stresstest heeft ondergaan die geen enkele sector, die geen enkele sector toewenst, maar die wel houdbaar is gebleken. We hebben de herzieningswet in de Tweede Kamer behandeld en met algemene stemmen aanvaard gekregen, waarin we ook een aantal elementen in het stelsel verder hebben verbeterd. Tegelijkertijd geeft u zelf aan dat er een parlementaire enquête werd besloten, ik geloof begin maart al, werd het kabinet eind april demissionair. Dus binnen de mogelijkheden die er waren, kan ik het niet eens zijn met uw stelling dat ik niks heb gedaan om het stelsel te verbeteren. Goed, mevrouw Spies, dan zijn we dan aan het einde van het openbaar verhoor. Ik sluit de vergadering, dank u wel. Dank u wel.